Goedemiddag en welkom bij deze tweede wedstrijd om het SKS-kampioenschap 2026. Sneun weer er een eerste plak voor Grauw. Jenne Wout kwam als tweede oer de finish en de Lemmer als derde. En hoe komt dat, Joet, op de Veenhoop? We zullen het mooi maatje de komende uren. Mijn naam is Geertje de Vries. Ik heb jarenlang verslagdienst van het Scootserseizoen voor de radio. En naast mij zit Gele Tadema, skipper van het IFK-scootje het Dwarp Jestemar. Vriendnier kampioen in de Grutte A-klasse van de IFK. En te jaren zullen wij hem vanmiddag op heeg te horen en informatie aan over die wedstrijd hier bij de Veenhoop. Het is een behind wedstrijdwetter, smel. En ja, we gaan wel eens mooi maken dat er net zo volle inziet. En dat had dan alles maar de wind te krijgen. Want als er net een cruiserrek inline worden kan, dan is het lastig voor de skippers om aan te vallen. Dus eerst maar eens van Jan Jonkman jaren hoe het komt met het waar en dan vooral met de wien. Een mooie wien en die kwam uit het nat westenwij. En die was zwak, heel goed matig en kreeg 3 tot 4. Er zit een uitzitting dik in de 4 bij. De temperaturen die lijn zijn mooi om de 20 graden heen. Prachtige wedstrijdsvoorwaarden. Nou sageer vetjend, maar deze win geven je het skip net in. Een wat was de win, Gele, wat betekent dat voor de wedstrijd? Nou, dat betekent op voorhand dat het net een hele spectaculaire wedstrijd wordt qua wien. Omdat er zit geen cruiserrek in en geen verder wien. Dus het wordt een beetje op een delzielen rondwien. Op een delzielen, carouselziel. Ja. Er zitten er nog wat variaties in. Dan kies dicht onder de BM'sdel of kies toch wat meer de rommere kant. Maar het meeste spektakel zien we hier net zien. Tenminste, dat is de verwachting, maar hopelijk worden we daarin verrast. Oké. We zien intussen dat er 2 gele ballen in het wand hongen binnen van het startskip. Dat betekent dat de startprocedure uitgezet is, maar die startprocedure is jood ik weer wat oors als oors. Het wordt een sleepstart in steeds van een walstart. En wedstrijdleider Albert de Vries luidt uit waarom het een walstart jood net kan. De eerste 3 jou die kent ze uitzielen. Maar die oren die moeten dan of heel skraal in de wind zielen, of zelfs een slagmeidje maken. En dat is natuurlijk net eerlijk. Hè. Je moet met dezelfde kans net maar ook in. En dan slepen we ze op een maar. En dat is ik net altijd, die gewoon nooit wat wij voor kiezen. Maar ja, die winrichting die bepaalt het eigenlijk nog voor ons. Ja. Gewoon, wij hebben een 10 minuten scot, een 4 minuten scot en dan een startschot. Dat geeft Joet ook wat oors. Ja, bij Twisten, zat het nou operaten, is dat we een voorbereiding zijn jou. Dat ben die 2 gele boeien die dan omhoog gaan. En op dat moment gaan wij slepen. En dan slepen we de scootjes eruit. En dan, als we alle 14 op een mar binnen, dan zitten we 1 keer. Als voorbereiding zijn, dan weten ze, het is hartstikke 4. En dan op een willekeurig moment, en dat is net heel willekeurig natuurlijk, is dat iedereen goed op een rechte lijn leidt. Dan zitten we 1 keer en dat is de start. Ja, dus het is net zo van dat er 2 keer sketten wordt, dat het dan nog exact 10 minuten is. Het hing er even van wanneer de scootjes goed lezen, wanneer de start weer kan. Ja, precies. En hoe lang het wordt voor we het spul op gang gaan, dat we goed in de sleeplijn lezen. En dat kan met 3 minuten, maar het kan misschien wel 7 minuten worden, dat weet ik niet. Maar dat is show van een beetje. Ja. En wat de baan onbelangt, zit er net heel volle verhoring zien. Nee, eigenlijk net. En we hebben ook praten hoe we finishing in. En eigenlijk is het, als we 1 keer los binnen, dan wijst het zich vanzelf. Want we kennen wel het biepenstrak van inzielen. En dan vinden ze goed daar gewoon op de oude manier. En dat nummer 14 die finisht op nummer 1. En zo gaat het weer terug. Dat is wat we wel vaker doen. Ja. Ja, dat is wat we wel vaker doen. Dat is de finish. Safir ben we nog lang net. We krijgen dus eerst die start, die het oors is als oors. Het is een sleepstart. We zeggen hier de scootjes al in de sleep. Dit is het scootje van Langwaren, luidt als tweede in die sleep. Voorwan luidt het Akkerme scootje. Want dat het nummer 1 Lutsen bij de Lotting Vretion in Grauw. Op een tweede plak Langwaar, 3 Ljouwert, 4 Walsijn, 5 de Lemmer, 6 Huzum, 7 Grauw, 8 Zuidwesthoeken, 9 Snits, 10 Jerveen, 11 Drachten, 12 Jennewoud, 13 de Jouwer. En de hele mannen die sluit die hele lange riegen van 14 scootjes die nou dus de Heerdamsleert oplutsen worden. Maar de sleeboot de Argus ervoor. Nou ja, en Albert die laai het al uit.
De Aasen krijgen een waskogingssijn, wat alle scootjes erbinnen. En dat moeten we goed de kop erbij houden, want dat is dus nog net het startschot. Het is wel een schot, Ja. maar het is net het startschot. Het is alleen nog een attentiesijn voor alle scootjes van Tinkerom. Van nou kan er elk moment starten worden. Dus hij van tevoren net zijn, dan zit er nog 4 minuten tussen. Nee. Of er zitten nog 2 minuten tussen. Helemaal net willekeurig. Ja, nou, net helemaal willekeurig. Dus je wacht je wel tot ze alweer in principe op en wie er hier binnen. En op de laatste voor het Brage God is, dan zullen ze hem in principe starten. Om wel ervoor te zorgen dat het voor iedereen zo eerlijk mogelijk is. Op zich een heel goed besluit denk ik om dit zat te doen. En zeker net cruise uit het Griepmans-Rakwij. En skippers weer direct wel tevreden mee. Tenminste, er geen reacties dat het net koer. Dus, Nee, er weer nog wel dus- even een discussie over de lengte van tussen de verschillende scootjes. Normaal leidt er als er sleept wordt, een kabel tussen van 30 meter. Ja, er zit een merkteken op, best hem op versknoopje mest. En er zitten 30 meter tussen, maar omdat de bordjes, dus in dit geval de finishbordjes, maar oorzaak de startbordjes, die zijn 24 meter uit elkaar. Ja, hij is dan overkozen om die sleeplijn ik alweer op 24 meter te doen, Ja. zodat iedereen wel liekevolle afstand vat. Want ja, die ene start wel vooraan en de andere start achterom, maar ze varen wel alle jaar liekevolle meters. Ja, want dat is dat op een kop finishen. Hè? Ja. Dat is dat de nummer 1, in dit geval is dit Akram. Die moet straks bij de finish helemaal naar achteren in het Grietmansrek. Ja. En daar finishen. En de hele Moanne die start als 14e. Die hoeft maar kwalijk dat Grietmansrek. Is dat net voordelig voor de hele Moanne? Nou, nee. Zo, die had meer les van een smarrige wien, want die had al je skippen voor hem. En die wien is dan kapot zield, zat ze nog steeds. Die is net meer stabiel in de hoeken, werd er standaard stiert. Omdat er al tredje skippen terug in de kamer binnen. En het voordeel wat Akram nou had, die leidt voorop, die kan in die vrije wien varen. En die hoeft ook zeker naar die eerste tonnen, is dat stuk gewoon volle kwatter. Ja. Dus in die zin hartstikke eerlijk. Maar ja, je start er wel even voorin. Oké. Nou, we zeggen krijgt al eventjes daar achterom bij de hele Moanne. Dat is dus het laatste scootje in deze regen die we nou sjoggen. De hele Moanne is haast het Grietmansrek uit. Ja. Dus dan krijgen we straks dat waskogingssijn en daarna het echte startschot. We hebben jeder hier sleepstarten gehad. Het gebeurt net heel vaak, maar het gebeurt wel eens. We hebben in 2013 een sleepstart gehad. Dat ging net goed. De kabel die bruts. Ja. En er stier maar een heel beetje wien en toen moest er weer opnieuw starten worden. En toen voelde die wien helemaal voort. En toen er dus helemaal net zield. Oké. En in 2014 weer ik een sleepstart. Dat ging goed. Maar 2022 hier we hetzelfde weer. Dat is nog net eerst zo lang niet. Maar toen brutste de kabel ik. En toen moest ik weer opnieuw starten worden. Maar toen ging het de tweede keer wel goed. Nou, Joert liet het allemaal de eerste keer goed. Ze zijn allemaal nog mooi in de regen. Ze zitten allemaal nog om elkaar vast. En wedstrijdleider Albert de Vries die had ik zei van, nou ja, als ze allemaal mooi achter elkaar lezen, dan dat is voor mij het teken om haast te starten. Ja. Dat Nou, is zoals hier nog net zo. om de groene ton heen gaan, want dat is Ja. wel een keuze nog. Als je een geul starten kunnen heeft wat meer diepte eronder, dan zoekt het skip wat minder naar de buiten, want het is toch relatief ondiep de geul. Daar wie een Scott volgens mij. Dat zal dan het aandacht. Dat is het aandachtszijn. Ja. En dat zal meteen helemaal naar voor het Brage God is. Dus dat zal nog een litse 100 meter wijzen. Verwacht ik dat ze het startschot zullen. En Ja. nu steeds op die skip met kleren bij de lieren om die zeilen direct zo snel mogelijk naar boven te krijgen. En Ja, precies. Want dan moet ze echt pas beginnen Ja. met het omheen draaien van die zaal. ja, Ze gooien de kabel los. ja, één gooit de kabel los en dan is ze snel mogelijk draaien. En misschien het zeil omheen draaien en een vak heeft omheen loeken en die letter dan op een lier zetten om alles zo snel mogelijk naar boven te krijgen. Ja. En dat Dit- zal Dit is aanstaande de wijzen. Argus, dit is die sleper. Ja, daar zal er wijzen. Dat is het schot. Dat is en het dan wordt het schot. draait. En Nou, dus- dus die vakken ik heel snel omheen gaan, dus die worden gewoon omheen glutsen met mankracht. Dat geeft gewoon weer sneller door de oren. Oeh, de Ljouwert. Nee, Lang waar. wat zijn hebben er heel goed bij. Ja.
We zijn hier onboord bij het scootje van Langwaar. Kijk, wij mooi zien hoe dat gaat. Het zijn de krachtpatsers, hè, die te doen. Ja, die mat het al doen, ja. Ja. En dan kies ik mooi zien Grauw en Jenne Woord heel snel. Grauw is al boven, Jenne Woord had het al bovenin. Nou, en dat scheelt hier nou gewoon. Hè. Je kiest op trainen, je kiest verschil meidje. Ja, als nou Jos Grauw, die zult al best wel lang al vol. Lemmer er nog ook bij wat zijn. Ja, dan binnen we gewoon, dan moeten we nog een stukje heger. Fok liep het er nog net helemaal mooi staan Nee. bij te staan. Nee, dat komt zo. Die Lucas eerst omheeg. En die zitten nou omzetten naar de Lierta. En dan, dan kan er wat plooien in het voorliek. Ja. Ja, en nu is het wel keuzes meidje. Ik heb onder in de of boven in los. Ja, je kiest al een heel soort verlies in dat eerste stukje. Je leest al treien in elkaar. De eerste treien, Fjouwer die horen hun positie. Heerenveen die vooral bij Snits in aanval gaat. En ik Drachten die neemt nou de wien uit de zeilen bij Heerenveen. Ja. Dus ja, hier hebben we beide heel les van. Tenminste Snits en Heerenveen. En Drachten wilde ervan profiteren. Nou, je ziet wat ik mooi in beeld. Huzum die echt voor de bovenkant kiest. En Jouweren die echt bewust voor de onderkant kiest. Nou ja, dat zijn wel keuzes die er maken worden matten. En Ljout die hier al een jonken Langwaar leidt. Nou, nu is wat de vraag wat doet Langwaar. Geven wij nog meer loeven, echt naar die Walta. Of laten we hem er ook heen rennen? Nee, dat lijkt het voor het laatste te kiezen. Akker hem nog steeds wel in, hè? Ja, Akker hem in. Maar hier is je Drachten die het al 2 plakjes pakt had. De meesten. Wat het aan de ton ik nog zei is, dan zal dat zo wezen. Ja, die twee die nadien elkaar een beetje. Langwaar en Ljouwert. Ja, en ik Grauw al hier wat die lijkt al op 5 staat te zien. Dan heeft die twee in, hè? Ja. Ik Lemmer even mist, die ik helemaal net zoen. Die toch op 4 starten. Ja, maar die shukt nou ik net. Dat is ook helemaal net. Nee. Die, ik denk dat hij dan echt de onderkant van de markt kiest. Ja, hier helemaal onderin. Echt helemaal bij zo 4 mogelijk bij de BMK's wij. Dat is in ieder geval een eigen koers. De volgende ton is bakbordom, dus de worst wel daarbovenin zitten. En Ljout, ja, en ik, de Fjouwer, dat zal wel wat zijn wezen, denk ik. Ja, Die wat er nou zijn. in. Ja, Langwaar die verliest hier al een heel soort. En dan merkst je, als je het zeil en de vak dan net letter als de oren omheen gaat, dan krijg je gewoon in het begin minder snelheid. Nou, en nu heeft hij gewoon Dat verneemt nog een heel skoft. Nou ja, als je Ljout kan er dan correct voorbij komen. Nou, nu heeft dan les van Lauwert, no van wat zijn, no van Grauw. Dan is Zuidwest ook aan, ik nog een keer. Ja, zo Langwaar kinderen over kiezen om achterom te sluiten bij wat zijn. Dan moet ze echt omheen. Dan zullen ze de Zuidwest ook er nog achter horen kennen. Maar ze kiezen echt voor hun eigen wij. Ljout gaat wel omheen. Die willen echt wat zijn erachter horen. Nee, die leert, dan je stichten naar de BMK staan. Dan komt meer in de leiden. En dan, ja, nou is de vraag wat Grauw dan gaat. Die zal net mij omheen gaan, verwacht ik. Die zal echt daarachter ons zullen gaan. En hier heb ik Drachten die het al 2 plakken pakt had. Ja, dan is het gewoon, zeker in die start, is het gewoon zaak om zo snel mogelijk het zeil, om die motor van het schip om te krijgen. Nou, dan moet die zeilen zo heeg mogelijk. Ja. En Akram, die kiest mooi de midden. Nou ja, die had vrije wien. Ja, net onder de BMK's terug. Oh, prachtig in beeld gebracht. Dit is heel mooi. Het is zo. het heel Ja. mooi zijn dat iedereen. Het is toch net carouselzielen achter elkaar aan. Hè? Dat je wel die eigen keuzes meidje. Wat doe je dan? En je kiest echt. Nou, er zijn best wel al mutaties. Als het vergelijkt maar aan Satri of Grauw. Ja, toen waren er ook weinig mutaties of wisselingen in het veld. En ik denk dat we
hier best nog wel wat wisselingen krijgen. Nou ja, dat ken ik wel, want ik wil eens mooi maken Ja, dat Douw Visser van Snits, doe Ja. nog, dat hij als 14e startte en als eerste over de finish kwam. Dat wie in 2016. Ja. Dus dat, en hij zei letter zelf ik, van dat weer de race van mijn leven. Ja. Dat weer echt een fantastische prestatie. En vorig jaar ik nog, hè? ja, Jennewaard. Maar Jennewaard, van 14 naar 2. Ja. Dus het kan wel. Het is net zo dat als je achterin staat, dat je dan ik per definitie achterin eindig je. Nee, maar de goede skippers en de goede bemanningen die komen nou wel naar voren. Ja. Ja, je ziet wat reactie in beeld. Ljouwert en wat zijn die er echt naar boven kan kiezen. Ljouwert had er weer nog wat voor. Ja. Grauw die er dan in jonker zitten. Dus vanaf boven is het wat zijn. Ljouwert, Grauw. Ja, Grauw die had echt wel vrije wing. Maar Ljouwert lijkt het nou wel op te pakken. En de volgende tonne is aan bakbord om. Dus dan is hij in het voordeel wezen. Zo, hele mannen vanaf 14 kwam. Ja. Kies de onderkant van de mar. Die mat aanwormt hij aan bij de tonnen. Maar die leidt hier al nou in ieder geval boord en boord met Snits. Maar waarom hij aan? Dus hij in ieder geval de jouwer al pakt. Ja, Lemmer wie we straks even kwijt, maar die leidt er helemaal reactie in beeld bij Huzum. Het lijkt het erop dat Grauw in ieder geval net de vierde plak al is. En die komen vanaf zo'n. Ja, er is goede wind, zit nog in de geul. Dus qua diepte minder zoeging, dus dan kies ik wat meer die windkrachten in snelheid omzetten. Ja, en als die dan voor Ljouwert en wat zijn komen kennen, dan en daar lijkt het wel op, dan gaan die achter Akkermoen. Want het is zo dat als het ondiep is, dat de groen zoekt. Ja, dan zoekt het in skip naar de bodem toe. En dan kiest die krachten van die massa die door het water gaat, die krachten kiest naar kwijt. Dus dan zoeken ze tot naar beneden. Ja, dat is een remmende factor. Ja. Ja, een hele mooie start van Grauw. Die gaat echt van in één keer van zo'n naar het water gaan hier al. En als dan een boomje in de vak dat ze het nemen, in ieder geval het achterlijk van die vak in deze koers. Want het is een beetje romwien, dan wil die vak zeker bovenin, die waait dan iepen. En dan drukken ze toch, ja, aan de onderkant drukken ze hem wat naar boeten, zodat er boven wat dichter steen bloedt, als die wien beter in de zeilen hoort. Dus net zoals de vakkeloer via de wienerkolien had, maar echt romwien om dat achterlijk iepen te houden. Of weer dicht te krijgen. Ja. Nou, Pieter Meter gaat hier al om de tonnen heen. Ja, die zal leidt mooi in. Ja, dan is het voor hem afwachten wat er achter hem gebeurt. En die zal wel een drege wedstrijd krijgen dat hij Grauw achter zich gewoon krijgt. Ja. Dus het is wel heel... krijgt het oranje zaterdag. Het eerste cruiserak heel bepalend is. Dit eerste rak ook heel bepalend voor verdere voorin. Ja, want vanuit deze tonnen weer naar de Veenhoop daar. Dat is iets skraler onderwien. Dus daar zullen de keuzes wat behinder worden. Maar is Jos Grauw... Grauw dus als het ware om die tonnen. ja. Ja. En als Jos de keuze die Ljouwert en wat zijn maken hè. Om onder die BM'tjes deel te gaan, om hechter te houden en toch wat te loeven. Dat net in die zin goed uitpakt. Omdat Grauw en dat zal dan Huzum Hier hebben we Huzum al. wezen. Nou, dat is ik knap, want die komt van Sais. Ja. En dan... Dus Huzum als strijden om die tonnen heen. Ik ben de man van Huzum, maar Sander Meter rond Helmhout. Dit is het scootje van Langwaard, daar hebben we de camera aan boord. we hebben benieuwd wat zijn er nu komt. Oh ja, die komt achter Langwaard. Ljouwert als vierde om de tonnen. Hier probeert het Diana Waard, denk ik. Die wil daartussen bij Zuidwesthoeken. En dat is gewaagd. Het boord om boord wie dan met Zuidwesthoeken rond de Jan. Wie geen boord om boord, dan mag Diana Waard er net komen.
Nou, dat is ook keurig. Ja, dan wordt het wel voor de wien. Ja. Komt nog onder wat zijn te lezen. Dan screw ik Jenne Walter zonde op. Lemmer is wel een grote verliezer in dat eerste rakje. Die het van 5 naar Ja. 9 gaat, denk ik. Ja, misschien nog wel verder. Ik Drachten zit lastig in de ronding. En als je hier het zal Heerenveen wezen, denk ik. Ja. Die toch even wacht, dan de rond pakt. En achter de Zuidwest ook een onsluit. Ja, en dit is best een wedstrijd dat ik hield dit in achterholen horen dat ze dus op noemer finishen. Ja, zo, dus En ook dus- wel lastig is. Net die komt om het stuurboord, moet hij om die tonnen heen. Maar Lemmer is zo rommer omheen gegaan, die had hem al draait naar bakboord. Ja. Dus nu moet net om die tonnen, ze helemaal met haar achterlangs. Dus die moet om die tonnen heen, terwijl het per bakboord skippen al omkomen. Die was er volgens mij keurig op, ik zonder protesten. Maar Drachten liep dus een hele mooie slag te doen in het eerste raak. En die komt dan met die tonnen. Ja, heel gek uit. Want Ja. ze lijnen er op zich boven en dan komen ze er toch onderuit. Ja, wel krijg vertel eens hoe. We moeten heel tijd in achterholen horen dat ze finishen op noemer. En dat Akram nou wel voorop leidt, maar Grauw hoeft minder vier het Grietmans rek in straks bij Ja, de ja, finish. ja, Dus ja, daar. Nou, die komt van Zon en Ja. Akram van 1. Dus het zij is tussen. Dus reken je 6 keer 24 meter. Ja. Als je leest, dat lezen ze net achter. Dus, Zo ligt het net. dus virtueel ligt het dat. Dat Grauw nou alweer eerste leidt. Ja, ja. Maar ik heel knap van Huzum. Hè. Ik van Sijs nou op het treddenplak. Die had Ljouter dan achter, maar ja, die moet naar treien. Dus ik virtueel is er zeker wel Nou ja. treien. En Jenne Woord verzels, hè? Van 12 naar Zon. Ja. Ja, die doen hetzelfde als vorig jaar. Ja. Alleen zit er krijg ik wel wat onder. Als ik kwam onder wat zijn te lezen, had ze er volle les van aan. En dan komt de kinderen uit de Zuidwest ook op, want die komen erachterom. En ik Heerenveen dat die er echt weer heen rennen kennen. Maar dat zullen we direct zien. Dus de man ik steeds bij de scoort, hè. Steeds weer een beetje aan. We vieren. Ik bij de lier, een nakje erbij, nakje erouw. Dat is net relaxed Silence. Het lijkt wel relaxed, maar dat is dus net. Nee. Ze binnen drokdwaande. En Pieter Meter hè, van Akrum, die zei van tevoren ik al het een en het ander hoe deze wedstrijd. Hij mocht natuurlijk als eerste starten. En dat weer voor uw verslagjouwer Ander Faber reden om hem van een morgen na de routebespreking even op te zieken. Pieter Meter, we moeten eerst even wat duidelijk krijgen, want daar had je een stem. Hoe kan het nou? Daar had ik een rest daar gewoon. Ja, als je net goed luistert op het koetsje zaterdag. Ik heb mijn stemband wat verschild. Het is ook een feest van Grauw, ook hartstikke mooi, maar dan weer wat communiceren en wat praten. En dan moet je muziek wat overstemmen. Nou ja, dat heeft zijn consequenties op mijn leeftijd. Hè? Hoe is dat maar, Joert? Handschijntjes en wat op dekskoppen. Ja, hij komt langzaam alweer wat terug. Ja, we willen wat windje. Je hebben Joert startplak nummer 1. Nou ja, als ik flauw ben, dan kijk die nodig haast al ook wens mij de winning. Op een Veenhoop, start nummer 1. Ja, dat is historisch Sjoen bingo. Nou, dan ben ik leer, jongen. Ja, dankjewel. Ik zou zeggen, draai tuten. Ja, dat van een beetje bewaren. Nee, maar hoe cruciaal wordt dat? Nou ja, het is zenuwslopend. Voor de meesten op een kant, ja, dan denk je wat een saaie wedstrijd. Wij hebben zwitnaden vol. Het is echt, je wil winnen. Dus je moet verdedigen. En we kunnen niet aanvallen. Dus, het is gewoon moeilijk. Maar Maar dat is toch wel een onvallende zieler. ja, dus ik moet nou achterom zien. En ik heb al een stief nekje. Dus, ik ben niet van het achterom kijken. Maar dat zal vandaag wel moeten. Maar klaar, we maken er een mooi speeltje van. En ik hoop dat de wedstrijd hartstikke saai wordt. Dat ik gewoon 1 blijf. Dat vind ik het best.
Ja, ik hoop dat het hartstikke saai wordt, zei Pieter. Dat hopen wij vanzelf net. We gunnen hem zeker wel het eerste plakje, want die hebben net een saaie wedstrijd. Ja. Nou, hij zielt nog wel verrongen. Op een tweede plakje erachteraan leidt Grauw. Grauw heeft dadelijk bij de start al een aantal scootjes pakt. Want het is op 6 starten, nou dus op het tweede plak. En Huzum is op 6 starten en leidt op het tweede plakje. Dus er heeft al wel wat wisselingen west. Ze zielen nu op naar Ierzicht. En daar leidt dan de volgende tonne. Die komt in beeld nou. En daar moeten ze aasen. Stuurbord om ook, hè? Ja, stuurbord om hen. Wat mooi wat Pieter ik zei, hè? Want dit ben wel de zenuwslopende wedstrijd. En het lijkt het inderdaad voor het publiek saaie optocht. Maar als er dan even meiskrioest en nog haast even bij waar wij starten is en hoe dat giert. Ja, dit ben wel de dreigste wedstrijd om te zielen. Want ik ben steeds bezig om dat zeil een beetje, ontlook een beetje te vieren. Door die BM'kes en de wiendraaiingen, die draaien binnen. Die koers die is haast. Maar zeker hier in beeld, hè? Dus het is achter elkaar onzielen, hè? Want ze zielen met een jonkelkoor in elkaar smarge wien. En wat krijg ik zei, max de keuze wat dichter onder de BM'kes terug. Zoals Jereveen en Jouwer is net daar. En dan wordt hij de midden wat hard. Grauw, Akkerum en Huzum die ik bewust de midden houden. Door die geul heen. En daar helemaal Rioksbuis in beeld. Dat zien we dan, dat zal drachten weer op de hele mannen denk ik. De hele mannen waarschijnlijk. Die dan echt voor de onderkant van de markt kiezen. Waar minder last heeft van de BM'kes. Maar wel wat meer last van de worstkippen. Het mooi te zien hoeveel het publiek dat er weer zit bij Ierzicht. Zit er al lekker op de stijgers. En het vooral nou een heel mooi zicht erop. Ja, en Pieter hij zei het al even in zijn stukje. Ik zal wel een prot achterom zijn, Matten. Ja. Dat wordt nog oorloer achterom zijn, denk ik. Ik denk het ik. En op een gegeven moment zal die skip met verder uit elkaar rijden, dan heeft ik wat minder last van elkaar. Dus dan zullen er wat minder mutaties of wisselingen wezen. Zeker deze eerste 2 rakken, dan kinderen wordt wat verloren. Akkerum eromheen. Altijd mooi herkenbaar, maar dat witte scootje en die blauwe smurvenshirts. Ja. Wat er dan altijd zijn, hè, de smurven. Maar voor u is wel handig, want ze zijn altijd dadelijk te herkennen. Nou, en Grauw is altijd te herkennen aan het gele kapje en het gele kontje. En Grauw gaat nou dadelijk als tweede om die tonnen heen. Hier hebben ze. En dan zitten ze dus correct als Sneun er weer heel goed bij. Zal ik nou bij de keuzes die je meidje maakt, hè? Akkerum kiest ervoor om de trusten terug te gaan. Ja. Ben ik wel benieuwd welke keuze had Grauw nou maakt. Als hij er echt de keuze maakt om het bovendeel te gaan, dan heeft ze geen les van die skippen dat hij de wienbedier te zeilen neemt. Ja, en die keuzes die bepalen wel, nou ja, als het 20 meter verder naar voren lijst of verder naar achteren lijst. Huzum hier een strijder eromheen. En vlak daarachter Ljouwert als vierde. De Ljouwters. Mooi. Pieter Jan Posma naast Willem Zwaga. Pieter Jan Posma, hè, een betoefd zieler, is de adviseur bij Ljouwert. En dit is het scootje van Langwar. Jana Water weer direct naar wat zijn er met tonnen gaan. Die bij de vorige tonnen draaide Jana Water maar onder. Bij wat zijn. Maar ze hebben net zoveel les van want ze kon ook wel aansluiten. Het is net zo dat de Zuidwest ook en
Heerenveen kwam erachterom volgens mij dat die haar een bedriegje kon. Nee, Langwaar is als vijfde om de tonnen gaan en dan gaat wat zijn Noah zesde en vlak daarachter Janne Wout. En dat is dus de zonde. Nou, voorop daar zien we het nummer 12. Dat betekent dat ze als nummer 12 starten binnen. En ze gaan dus als zonde om die tonnen heen. Achter Janne Wout de Zuidwesthoeken. Op het 8e plakje, ik als 8e starten. Ja, die blijven mooi op een plakje lezen. Hè? En dat hield ik van Snits als negende starten en nou als negende om die tonnen heen. Enige mutatie op de wisseling nota hè, dat Snits Heerenveen inhalen heeft. Heerenveen zei ik maar straks wat meer onder die bjemkes. Ging ik even geen wien. Toen daar het Snits van profiteren kent. Dan, ja, wel opmerkelijk Drachten zo daar in beeld. Hè. Die heeft toch een hele mooie start, lieke dat. Hè. Die voetbal treien pakte. Van nou Olven, likken ze echt wel om dat achtste nog een plak te zien. En die toch heel gek uitkwam is daar bij de eerste tonnen. En nou echt in de achtereind zit met Jouweren en de hele mannen. En ik Lemmer, Ja. die is gewoon een grote verliezer van. Lemmer is een hele grote verliezer. Ja, virtueel was er op het laatste plak liggen. Ja, want de scootjes die het meest naar voren zielt binnen. Dat binnen dus Grauw, hè? 5 plakken naar voren. Jennewoud, ik 5 plakken naar voren en Huzum. Ja. Huzum is 3 plakjes naar voren. Ja, dan hebben we een volgwaarder. Van hoe ze om die tonnen heen komen binnen. En ja, ik ken het net vaker nog zeggen. Dat is dus de volgwaarder zat het in de wedstrijd leidt. Het wil net zeggen dat ze ik op die positie lezen. Omdat ze straks op nummer finishen moeten. Maar zat ze om de tonnen kwamen. Dat weer eerste Akrum, tweede Grauw, drie Huzum, vier Ljouwert, 5 Langwaar, 6 Woudsijn, 7 Jennewoud, 8 Zuidwesthoeken, 9 Snits, 10 Heerenveen, 11 Lemmer, 12 Drachten, 13 de Jouwe en 14 de hele mannen. Dus die laatste 2 die ben ik op haar plakje bleun, want zo ben ze ik starten. Ja, ze hebben wel een paar weksel, maar Ja. ze lezen nog wel met Uiteindelijk is het trekje, nou weer trekje 14. Ja, Drachten had een plakje verlen. Ja, Jennewoud had een heel soort woon. krijgt mooi Schenkoen in het vorige shot, maar ja, in dit shot ook. En dat Grauw echt bewust kiest om terug die goal te gaan. En Akrum echt iets leger. Iets leger op hem maar om iets minder les van die BMK's te halen. Ja, dat zijn keuzes die je meidje. Nou, en daar met die keuzes, ja, daar kun je het verschil meidje om ja, een stukje naar voren. Het gotje wat groter, het gotje wat litser te meidje. En zal iets ben die verschillen wel goed. En dus de keuzes daarin ben wel bepalend. Het is de achterrein. Ja. Drachten, de Jouwer en Lemmer. En hier hebben we de voorruim met Akrum en daarachterom Grauw. Jouterscootje. Mooi. De pijler, dat is nevens mij de zoon van Willem Zwager, Riemer Zwager. In de eerste fjouwer kiezen echt wat legere koers als de Langwaar. Zoals die gaat hem iets heger en de skip en de trever achter zitten, die sluiten daar wat bij jongen. Het lijkt het wat dat ja, Langwaar dan ja, de zaak een beetje ophoudt.
Want ik denk dat er wat zijn en hier wordt wel graag verder naar voren willen. Dat wil lang waar rek. Maar ja, het lijkt dat hij gewoon krijgt wat langzamer giert dan de rest. Dat is mooi voor wat zijn, hè. Voor hier toch wel wat moeizaam hier gaan. En zaterdag zit er goed bij met mooi ziel. En ik jood weer starten dan ook als vierde. Dus maar dat kunnen ze nooit vloot houden. Hè. Voor hier zakken ze er dan vaak wel na een goede start wel terug in. Ja. En dat is nou net zo, Klaas van der Meulen. Nee, tenminste nog net. Ze hebben wel Jenne Water achter zitten. En Ja, die zal verder naar voren willen. En daar kist vaak een krek van profiteren. Hè. Langwaar, of wat zijn wat les krijgt van Langwaar, dat hij toch het wat ophoudt. Dan zou Jenne Water zich positioneren kunnen. Toch er correct binnen te sturen. Dat ze er bij de ton aan tussen zitten. laten we zien naar die voorste twee, Akram en Grauw. Is dat verschil lietser worden of net? Ja, misschien een beetje. Heel witser. iets beetje, maar nog net echt dat size van Grauw rint echt op Akram in. Dat gevoel heb ik net. En dat hoeft op zich echt net, hè? Nee. Wat zij, zit zij scheepslengte tussen op de finish aan. Dus ja, dat zij is 24 meter, zijn de bordjes 24 meter ruddelkosten in. Ja. Ja, dus dat moet er... Zo'n 44 meter. ja, dat moet er tussen zitten. Nou, dat zit er nog net tussen. En hier hebben we even de inhaalmanoeuvre van Lauwert mist. Ja, die leidt nou weer op de tweede plak. Ja. Die Ja, zit als tweede starten, dus die leidt weer op het plakje waar ze begon binnen. Maar die is dus hem voorbij. Ja. Nou, ik verwacht je nog dat zij wat meer de onderkant van de maar houden. Hè? Iets hetzelfde wat Jouwer hier ook doet ten opzichte van Drachten. De onderkant van de maar houden wat minder les van de Bjemkes en wat meer de vrije wing. Zou ik even mooi zien dat het een smel lang eind is. Ja, de wedstrijd zelf ook wel een paar keer mochten. En als er dan op een wien is, dus dat er echt cruiseraking zit, is het wel een van de mooiste wedstrijden om te zielen. Ja, want dan is het een heel lang cruise. Ja, hij is echt prachtig cruiseraak. Maar rond de wal, maar de ondipten. Alles zit erin wat goed te zielen is. Zeker in combinatie met deze walstarten en deze nauwe wetteren. En dan vanaf Waas die op de hen op rommere wetters. Ja, dat is wel heel mooie variatie in de omstandigheden. Akram is er weer. Nou, Ja. dat lijkt het me nou dat die oude staan echt wel iets worden Ja, is. ja. Dat Pieter die stil zijn Steven nek en dan won Pikker broekenmatten. Ja, Ja, die oude staan is echt wel iets worden. Grauw zit hem nou echt wel op de kont. ja. Wat zijn in duel met Jenne Wout, lijkt het mij. Ja. Ja, Jenne Wout echt door de geul heen. Wout zijn wat meer naar de onderkant, op het vrije winterzietje. Ja, dan is daar de vraag, zit Jenne Wout ertussen bij de ton? Is het boord op boord? Er zit wel gong in Jenne Wout. Ja. Ja. Ja, het gaat nou om een tonnen. Zo ben er nog wel wat wisselingen. Hè? Ik ben net Ja, hele toch grote wel, hè? dat hier van Nee. voor het jou 4 plakken naar voren gaat nou nog, maar wel plakje voor plakje. En ik heel benieuwd wat er direct uitkomt met Jenne Wout en Wout zijn. Wout zijn gaat nog wat omheen. Die wil dat God wat dicht zielen. Ben ik benieuwd dat Jenne Wout daar nog tussen zit. Nou, als die ertussen zit, dan zal hij mij omheen maken. Wout zijn kan ook wat loeven. Dan maak ik weer wat snelheid. Die zullen hem er waarschijnlijk direct voor uitsnijden kennen. Ik er direct iets meer wind te komen. Ja. Trekt even een wolkje voor de zin, denk ik. Ja.
Ja, wat zijn zit er nog voor Gennewoord? Lange waar is om het tonen, lijkt het mij. Of gaat er nou Ja, die omheen? moet er direct omheen. Wat zijn Ja. maar een beetje rond een meidje. Volgens vat die, ja, die gaat gewoon harder dan lang waar. Hier hebben we die ronding mooi in beeld. Die tonnenronding. En dan zie ik dat vlak daarachter zit wat zijn. En daar dan weer vlak achter Jennewoord. Nu begint het wel wat op achter elkaar Ja. te likjen. Ja, er zit weinig actie zien. Nou, onboord was gewoon die voorgangers zo gauw mogelijk inhalen. Dus ja, daar is alles aan om dat voor elkaar te krijgen. Maar als je nog wel eens verschil, hè? Ljouwert ziet het Gotje McGraw ook een beetje dicht. Ja, die komt er ook wat bij. Ja, ja. Ja, daarachter Huzum een beetje in het vrije veld. En lang waren de onveerder van het peloton. Ja, laten we maar wat in wielersporttermen blijven. Ja, Hier Albert Visser, de hardskipper van de Lemmer. Voorop. Meestal is er eentje die het voordek in de gaten houdt. Hè? Die, Ja. die het uitzocht. Die het aan een skipper duidelijk maakt van ken iets wel of ken iets net. En dan zit er achterop ik nog een adviseur. ja. Dus eigenlijk binnen 2 Ja, adviseurs. ja. Nou, dat is ook zeker heel prettig bij deze wedstrijd. Ja, eigenlijk bij elke wedstrijd, maar zeker hier omdat het wel best wel dicht bij elkaar manoeuvreert, omdat het wetter zo snel is. Nou, wel opmerkelijk Drachten. Die echt een hele mooie start hier. Ja, Tot en- waar pakte en die nou echt Dus- samen met de hele mannen weer plakken, tredje en een viertje. Hè? De 2 draagste scootjes achterom. Ja, Op het eigen wetter. op het eigen wetter. En nou, ja, die zal Nario Kooi nou ook nog, dus dat helpt echt net. En net wordt nog hier het goed of fout doet, maar het oudst, maar dan noemen tol, dat zou ook rutten. Toch weer krijgt zo'n sneur in de achterlijn. Een paar van de favorieten. Hè? Jereveen Lemmer en de Jouwer. Ja, Heerenveen weer starten op 10 en die leidt nog steeds 10. Snits 9 denk ik, dus ja, die horen hun plakje. Dan Lemmer van 5 naar je halve. Ja, nou, alleen maar hebben ze dan inhalen en Janne Woord het hun afharden weer inhalen. Ja, achterop een discussie over hoe het matten hier denk ik, of hoe het dienen. Ja, Nou, is goed. Moet in ieder geval daar te gaan. maar tijdens de wedstrijd? Ja. Maak je dat voor na de wedstrijd bewaren? Ja, hangt er vanaf werd het ook hier. Ja. Is just dat het toch hier weer iets minder waait. Misschien iets meer onder de BM'kes. Maar die eerste treien die scoren al in elkaar. En dat tussen Akker en Grauw wordt steeds litser. En ik Ljout zal daar dan bij komen.
Ja, zeker in de concentratie binnen gewoon hele drege wedstrijden voor die bemanningen. Ik is nooit ontspannen, ik kan hem net op automatische piloot zetten en dat wil. Ik kan net even vanuit een cadans, om toch in wielertermen te blijven, even vanuit een cadans zielen gaan, omdat het steeds weer verhoort. Op die rommere wetter, als dan een keer in een mooie cruiserak zit, en we hem goed onderwien, dan kun je het prima daar vanuit terug gaan. Ik dan maar steeds scherp blijven, maar hier ben die verhoringen komen zo snel op elkaar en ja, in de concentratie ben ik gewoon drege wedstrijden. Dus, Ja, dan is het een kwestie van 2 uur lang goed die focus houden. ja, dan vind ik hier, nou ja, wat dichter onder de BM'kesdel proberen te gaan, boven Snitsdel. Probeer eens in, nou ja, dan is maar de keus om het vleugeltje te zien, het bovenop zit, hebben ze daar wel wat wien. Ja. Maar de vak valt al binnen, Snit zet de vak nou weer vol. Dan is de keus, kunnen we eronder uitvallen. Heerenveen had hem ook weer vol en ja, volgende ton is stuurboord om, dan worst we aan de binnenkant zitten. Snit die hem nou weer kijken wat jij erop pakt. Heerenveen lijkt er ook in het rennen. Snit krijgt er nou ook last van. Wien we door de zeilnaam, trouw Heerenveen bij Snit. Mooi strijd, Jere. Ja. Nee, dit zat de bordjes ervoor hingen om die plak en gier het rek nou. Ja. Ja, dan valt de vak van Snitsek in, dus dan is de power kwijt en dan zal Heerenveen er ook wel heen rennen. En dat zullen we dus ik. Maar mooi manoeuvreerd en dat doe je net alleen nog een skipper, maar als bemanning even op tijd met z'n allen omheen. Even naar boven stekken. Dan staat maar je plakje voor plakje, maar je zijn wedstrijdzielen. Akkerum zet het draai in voor weer een tonnenronding. De tonnen daarbij Ierzicht en daarbij dat evenemententerrein van de Veenhoop. Nou, Grauw zit vlak achter je. Ja, ja. Nou, en die hoed aan maar tot de helft in het grid moet raken. Ja. En Akkerum met helemaal tot de eind. Ja, dus Grauw luidt virtueel eerste. Ja. Dat door ik wat te zeggen. Ljout zal zich hier nog graag in mengen willen. Ja, want wat is het verschil tussen Ljout en Akkerum? Ljout is als treden Ja. 48 meter. Nou, dat zit er wel tussen. Dus Ja. Ljout luidt nog wel treden. Jenne Bolt, want we misschien naar Sjen. Ja, maar die zit achter Langwaar. En Langwaar houdt het peloton gewoon wat op. Dus daar zal aan, die zit eerst voorbij moeten. Voordat die daar in de buurt komen kunnen. Langwaar ligt het nog wat los te komen van wat zijn. En zo zullen de verschillen dan in de totale wedstrijd steeds verder uit elkaar komen. Het is wat ziek in om wisselingen. Met de acties binnen krijg je met Heerenveen en Snits. Dat ben dan wel ja, de dingetjes waar het om gaat in deze wedstrijd. Ja, want elk plakje telt. Ja, Maar Akkerum luidt eerste, tweede Grauw en derde Ljout. Die ben ik al weer om de tonnen heen, deze treien. En dan zien we nou dat onderin het beeld dat Huzum ik de ronding in zet om die tonnen te gaan. Dus Huzum als vierde om de tonnen. En dan daarachter de onvierder van het peloton, dat is Langwaar. en dan als ze om deze tonnen heen gaan binnen, dan hebben ze de zeil nog stuurboord. Dus de matse voorrang gaan onder skippen die hier heen komen. Dan zie je Akkerum en Grauw die er echt boven del willen. Dus die wil net de wien uit de zeil, dan worden het door die skippen die door bak wordt varen. En Ljout kiest er bewust voor de onderkant van de maar. Die wil gewoon vrije wien hebben. Bij de onderkant del dan maar een beetje oud Duits en worden door de skippen die erom komen. Maar in ieder geval geen les van die BM'kes. Dus krijgt een Grauw ook leven zien. Die had gewoon even wat minder wien.
Achter die... Maar dat is Ja. wel nieuwsgierig, want Ja, ja, ja. hoe dat aan zijn nut pakt. ja. En Grauw, of jou het kiest echt een orenroute als Grauw en Akrum. Willem Zwager is weer rond de onval. Ja. Zo kennen we Mick. Langwares vijfde om het tonnen. Wat zijn size en Jennewoord Son. De links in beeld de Zuidwesthoeken. Die gaat nou als achtste om de tonnen. Ja, en de Zuidwesthoeken hier in beeld. Daar is een heel soort onverhoren het oude winter. Het schip is volle lichter worden. Had er ik een soort zaal bij kregen. Maar Aron Sneu bij Grauw kwam dat er nog net helemaal uit. Auke die eindigen als 12e. Andor Faber die vregen hem van de morgen naar het verhaal van Aron Sneu. Mijn jongste dochter, dus Pijlster, die wie even het evenwicht kwijt. We kregen een dikke vlaag in en we gingen even heel scheef. En ja, toen speelde haar de voeten onder het leven uit en lag ze op boord. Ja. Schrikken? Ja, ja, ze was trokken, maar ja, je houdt er altijd een beetje rekening mee natuurlijk. Dus we hebben het geprobeerd bij te pakken, maar ja, dat ruimbroek aan en dan die skep vol water en dat voelde net mooi. Dus ja. Gelukkig weer geen andere scootjes vlakbij in de buurt, dus ze konden rustig houden dat er een rubberbootje kwam om erop te pikken. Voelt dat. Nou, beskippen, maar de beste ik heid. Schrokst als heid of voelt dat denk je ze red hebben? Ja, nou ja, goed. Het Bengel iets bij meer, dus die redden gewoon. Ze kunnen elke zwemmers hebben. Dus je schrikt wel even, maar als je dan zorgt dat er geen schepen achter die jongens zitten dat het gevaarlijk worden kan, dan zul je weer rustig verder. Wij hadden dit hier hege verwachtings van Jim, want Jim had natuurlijk het scootje flink ompakt. Hoe zit die verwachtings bij hemzelf? Ja, nou, die verwachtings binnen bij ons ik wel vrij heeg. Ja. Dus, nou ja, volgens mij hebben we nou in Grauw dezelfde uitslag maken als verleden hier. En toen ging het letter beter. De eerste 3 dagen ben ik nooit uw favoriete wedstrijdwetters. Dus, Heb net nou Jim het skip wat vlugger maken ha? nou, nee, het is, ja, ik vind je net zo heel leuk ziel. Je hebt vrij beperkt in je keuzes, je wordt wat dwongen door de omstandigheden. En het is net echt, ik vind het net echt leuk bij het ziel, niet mijn scootje. Mijn schouken zou het wel leuk zijn, denk ik, maar mijn scootje vind ik het in het vol onder. Ik vind het net zo vol om, nou ja, de master even terugheen, want het jet erbij bij het SK Scootjeszeel. De snelle wetters in het begin van de reeks wedstrijden. Morgen Jennewaard nog en daarna zie je wat grote wetter op. Intussen ben ik alweer wat scootjes om die tonnen heen gaan, achter de Zuidwesthoeken die als achtste eromheen gaan. Lijkt nou Jereveen is een plakje opscoot, lijkt nou Njoggende. Snits is 10e, de Lemmer is 11e. Dan krijgen we op een 12e plakje de Jouwer. Die gaat er al omheen. En Drachten en ik dacht de eerste hele mannen. Ja, helemaal Ja, wie hè? voor, Ja. wie voor Dracht. Ja. Eerste hele mannen en dan Drachten als laatste erop. Ja, wel grappig om te jaren, hè, wat Auker dan zei dat het best wel dat er net vol onvindt om hier te zielen. Nee. Nee. Maar ja, dat is wel het scootjeszeel natuurlijk. Hè. Dat Jert Hiets weet ik altijd wel op die nauwe wetters. Ik vind wel dat dit echt bij het scootjeszeel niet. Ja, je hebt iets, moest er vracht verveen worden. En Ja. dan gong ze toch de vjetten in Friesland en Drenthe en Nooriezen. Ja. Ja. En dan is dit nog relatief rond natuurlijk. Hè. Als het echt naar die snelle jetjes zoals. Maar Ik heb een keer met Auke Maaijwest te trainen. Dat Ja. is ook alweer een paar jaar linie. Maar dan zo zei ze, scootje light in Staren, begin de Iselmar op. ja. Maar nee, we gaan in het kanaal. Het Johan Frieso kanaal. Ja. Daar trainen. De hele kwatte slagjes maatje. Ja. Tussen een paar pjellen terug. En nou, toen heb ik wel bewondering gekregen voor de stuurmanskunst Ja. van een skipper. Maar dat is sneller dan hier. Volle smeller. Ja. Ja. Dus, Hij kent het wel dus. ja, dat denk ik ook wel. Maar dat zou ik mooi Ja. dat ik leuk vinden. Ja, ja. En wat er vertelde door zijn dochter Anneke, die dus in het wetter Ja. sneun, dat hebben wij al net zien, maar is wel gebeurd en hij reageert er heel nuchter Ja, op. hè? heel nuchter. Ja.
Ja. Wat we hier in de wedstrijd willen zorgen is dat het gat tussen Akkerum en Grauw wat groter wordt. En dat Ljouwert wat dichter bij Grauw komt. Ja, ik heb het idee dat Ljouwert echt een onval inzet. Ja, die leidt wel aan de onderkant nog. Dus Grauw zit aan de goede kant van de tonnen. Maar Akkerum is wel wat voortran bij Grauw. Maar op zich niks aan de hand. Grauw komt van Zoon, Ljouwert komt van Trijen. Dus Ljouwert moet al Fjouwer plakken. Fjouwer scheepslengte voor Grauw is er voordat hij in de stand er voor eindigje wil. Ja, Maar wel mooi, ze proberen het wel. Het is echt, het liep het aan de boetekant. Dan vallen we in herhaling aan de boetekant dat het maar wat een opdracht is. Maar onboord is het echt zenuwslopend. Zo. Ja. Ja, ik krijg nou correct een berichtje binnen, Geerle. Want we hier toen Anneke, die toen boordslijn weer bij het Zuidwesthoekskoetsje. Ja. Ja, ik krijg een berichtje. Geerle is zelf ook wel eens op boordslijn. Ja, klopt. Ja, ik ben er wel eens, ik ga er wel eens in lijn. Ja. Maar dat is gelukkig al goed gang. Toen winnen er wel wat scootjes in de buurt. Maar Ja, dat weer op die slimme omvaring doen op Lemmers zeker. nee, toen kwam mijn broer op toen boord. op Douwe, In ja. 2018 toen werden we ongeveer op het roer. Toen werd ik door het helmhout erin sketten. Ja. Uiteindelijk al goed kwam. In het bootje weer aan boord bracht. En, Ja. maar als het naar de wedstrijd, er binnen wel wat aanvallen. Ja? Er binnen wel wat mutaties. Er Dit is gebeurt nog wel net, wat. Ja, Ja, dit is nog net die. Dit is nog net zeker. beslikken, nee. En wat was het correct dat ik zei? Elk plakje is een punt. Ja. Tenminste voor jezelf. En het tegenstander krijgt dan een punt meer. Dus die zit echt Nou ja, nog wel nu wat in. kunnen we wel heel duidelijk zien dat Akkerum echt wel weer voortroen is Ja. bij Grauw. Ja, Het verschil is groter worden. ja. Maar de eerste treien die zullen al koren net zo volle naar hier. Want die zullen alle treien wel tevreden zijn met hun plakje wetsel is het denk ik. Ik ken wel eens dat in de ring van de wedstrijd Ljouwert toch nog iets meer wil. Ja, Maar ik zo... Willem Zwager kende. Ja, maar soms mee knopen en even tellen. Ja. Akkerum mooi op kop. Ja. Zullen we dat Ljouwert dichter bij Grauw komen is? Willem zit ik al eens even achterom. Ja, van achteren is er net vol Nee. dreiging nog. Huzum, ja, die komt wel van Seis. Dan moet die eerst het gotje nog een beetje dichtzielen. Maar daar zit nog volle meer tussen dan die treien scheepslengte. Ja. En het is ook wel zo, op deze koers dan rent het Ljouwertscootje gewoon heel snel. Dit is wel Harwien. Ja, Een mooie... en dat doet ze gewoon goed. Dat kies ik goed. Ja, er moet aan maar iets. Edwin valt even voort en door Hels zoals zelf wel het vlaatje. Dan kan Huzum een stuk dichterbij komen. Maar er zit nog Nou, wel er zit 200 meter tussen, denk ik. Er zit een heel grut gat tussen. Ja. Ja. Die eerste treien die misschien ben wel los. Ja. Akkerum, Grauw, Ljouwert. De grotere schip, die start ik wat moeilijker, hè, zoals voor Ljouwert en Langwaard. Die moet gewoon heger draaien. Die moet meer kantenmeters om heeg draaien. Dus voordat die echt de power in het zeil had ten opzichte van het gewicht van het schip. Ja, dat wordt gewoon wat langer. Ja, en op naar Drachten, daar stiert echt meer wien, hè? Dat is juist duidelijk. Ja, zeker van Langwaard. Die werd nog aan twee kanten bestookt. Hè. En wat die er boven gaat. Wat zijn die er wat onder gaat. Dus daar zit nog wel wat spanning in. Langwaard die nou kiest om een beetje te vallen. Een beetje naar wat zijn daar. Dat zullen wel wat rond in Januari. Dat die er wel wat boven kan. Dan weer omheen gaan, dan gaan ze weer meer les van die schepen die te zien komen zoals Grauw en Ljouwert. Ze lezen stuurboord, dus je moet die schepen rond te aan. Nou, Langwaard bloed ervoor nog. Nou, dat betekent dan dat hier een heel loef Wat duel. zeer. Loef.
Dat Heerenveen echt een heel soort verliest. En die wordt nog wel eens lienhellen door Jouren en Lemmer. Dus die gaan echt onder die BM'kes terug. Nou, als er nou helemaal Joks in is die er onderdeel doet, dat zou dan snits wezen kunnen. Dan kan die zo deze skippen weer. Nou, we hebben het zo, Heerenveen die strakjes echt dichter onder die BM'kes terug om snits in te hellen. Daar profiteren ze van. Nou ze doorzitten en dan rennen de skippen eronder terug. Helemaal bij de Waldel en dit. Ja, ze wil binnen positioneren bij die tonnen. Nou, Lemmer is nu voor, dus die zal ik binnen positioneren aan ten opzichte van Heerenveen en de Jouwer. Nou, Snits het kozen voor de onderkant, die gaat nog al wat omheen, want er is zelfs de hele man al onder de trok aan. Ja, hier is nog wel het een en het Ja, ander. je bent een mutaties. Ja. Langwaardig gaat er nou omheen. Laten we maar gewoon de tonnenronding opschreeuwen. Dan is de vraag, zit Jenna Water ertussen bij wat zijn? Dat ligt het al op. Jenna Water pakt wat zijn. Nou, dan is Jenne wat nog een plakje op schoot. Ja. En dan wat zijn daar dus achter Jenne wat. En dan Zuidwesthoeken heel stabiel op dat 8e plak. Die gaat als 8e om die tonnen heen. En de Nijssel dan. Nou, dan moeten we de nou maar eens even zien. Dan komt links uit beeld komt het Lemmer direct. En je reactie in beeld hebben we de hele mannen. Ja. Mijn snits. En links komt het Lemmer, Jouren en Heerenveen. Heel mooi in beeld. Heerenveen die toch wel de verliezer is van dit rak. Het vorige raak nog een plakje pakt. Ja, En nou zakjes. daar staat het nog lekker. In ieder geval Lemmer, beetje kwijt, de Jouwer beetje kwijt en ook de hele mannen. We trekken alleen naar Drachten even net jong, met die nou bedaren wie. Drachten zit nog wel wat achterin. Nou, die zijn volle strijders in de tweede deel. Ja. In die achterrijden, dan mat het als we dat Drachten er dichterbij komt. Dat. Dit is de hele man die er nou om gaat. Ja, die gaat is voor Lemmer. Die is een hele lijn op schoot. Van Tredje naar Jongen. Lemmer dan nou als het ziende erom. En daarachter de Jouwer. Op Alve. En pas dan. Komt Snits en daarachter Heerenveen. Heerenveen zit er wel wat tussen met Snits. Dus ja, bij de tonnen wie wordt Snits is, maar Heerenveen het Snits zich al weer te pakken. Drachten die ik voor Trode Wing hier, dus die komt nog onder Heerenveen te lezen. Ja, dan is het er al weer omheen. Hè? Ja, nou, wel opmerkelijk. Hè? Nou. Heerenveen en Snits die er van Jochen het zien naar 12 en tredje gaan. In eerst een rakje. Ja, dan kunnen wij wel zeggen, het is een beetje saai, maar dan Nee, er gebeurt genoeg. gebeurt er genoeg. Maar je moet het Zeker wel qua even- wegslingen. Ja, Het zijn misschien net de spectaculairste acties en manoeuvres, maar wel
Ja, qua wisselingen gebeurt er nog wel wat. Hier zullen we Jenne Woord echt ondring bij Langwaar. Zal er echt boven proberen te komen. Het is hetzelfde wat Jarreveen straks bij Snitsdier. En nou echt op basis van ja, pure snelheid drukken ze hem daarboven. Ja, nou is maar krijg waar. Pak nou als eerste de goede vlaagjes weer op. Want ze zien wat in een lijn te komen. Ja, want Jenne Woord komt er maar iets meer gang in. Dus die zal iets letter kan die in die leiden. Langwaar komt er dan iets verder weer uit. En dan is het kunst waar. Pakt hem als eerste op. Zou het nou liek het kan Langwaar dat nog horen. Maar Jenne Woord gaat nog een keer omheen. Dan zit ze aan de binnenkant bij de tonnen weer. De volgende tonne is Tjorbord om. Langwaar krijgt nog weer de wien. En dan kun je hem er waarschijnlijk weer correct onderuit snijden. Ja, maar ja, als we het hebben hoe virtueel. Ja, Hè? ja. Langwaar is als tweede starten en Jenne Woord als tolfde. Dan leidt Jenne Woord echt wel voor. Ja, maar Jenne Woord zal verder naar voren willen. En die zal ik... Ja, precies. Maar hun tolfde plak, dan hebben ze... op een finish is een saffel goed, meidje. En ik moet even een rectificatie doen, want ik hier door Anneke de Groot, de dochter van Auke de Groot, die door boordslaan weer. Maar dat is net, dat klopt net, want Auke die heeft nog een dochter aan boord en dat is Hilly. En Hilly is de dochter die het oerboordslaan is, Auron Sneun. Dus dan hebben we dat ik even recht zet. Litermeter is mooi het Akkermes koetsje weer bij de tonnen. Nou, hier het gevecht tussen Jarreveen en Snits. Nee. Ja, alleen dan oorsom. Net Correct een oorsom. Rotelin, hè? Ja. Ja, deze treien hebben er echt een heel lijn uit nog mee het treien. En dan haast hem in de jas patat, er een beetje tussenin. En dan Langwaar, ja, die eindelijk Jenne Woord en Woord zijn een beetje opkeert. Dat is er wel lastig in, dus op snelheid of kissen gewoon heel lastig in Helly. En Langwaar die kreeg nooit als eerste die vlagen. Die rent nooit weer voort bij Jenne Woord. Nou, voor mensen die het wat letter inschakelen, hè. De wedstrijd bij de Veenhoop is nu zo ongeveer een uur ondergang. We binnen starten met een sleepstart, omdat er net vanuit de wal starten we record vanuit het Grietmansrek. Dus eerst binnen alle scootjes die binnen de mar opsleept en door op een bepaald stuit klonk het startschot en kon ze los. En Akkerem is als eerste starten en leidt ik nog altijd op het eerste plak. Daarachter Grauw, die het van startnummer 100 komt, dus die het 5 plakken won. En daarachter Ljouwert, die ik op het tweede plak starten is. Dus die eerste treien, Akkerem, Grauw en Ljouwert, die lezen echt, nou ja, on kop van de wedstrijd. Daartussenin Heusem. En dan komt er een soort van peloton dat onvierd wordt. Toch Langwaar, daarachter Jenne Woord en Woord zijn. Nou, dat is ongeveer wat we nou staan na een uren wedstrijd. De wedstrijdleiding het wel onkundige. Ja, we moeten finishen op nummer. Dat betekent dat Akkerem naar nummer 4 moet. Die moet helemaal achterin het Grietmansrek finishen. En Grauw die hoegt volle minder 4 het Grietmansrek in. Dus virtueel leidt Grauw op kop. Die werkt mooi de Sjen, hè? Grauw en Akkerem die werden keuzemeester om er bovenlangs te gaan. En Ljout, ja, die het echt weer naar de onderkant van de margeert. Dus ik krijg mij qua meters wel wat inhalen. Dus het kotje naar Grauw wat litser maken. Heel benieuwd hoe het nou ook er zo uitkomt. Hier de Huizemers.
Ah, dat wordt nog wel een skierig aanzien, hè, die finish. Maar Ja. dat op noemer finishje. Want we hebben verschillende scootjes die toch op een heel oorplak zielen als we ze nou, als we ze op starten binnen. Ja. Dus dat wordt heel nieuwsgierig. Ik het wel dat Grauw en Akkerum nog wat jeder weer naar de onderkant gaan. Wat minder lang aan de bovenkant van wie die hing bleven. Hier hebben we de hele mannen. Nou, die is als laatste starten. Ja, En die leidt op jongen. ja. Dan weet ik net van een dat ze achter de Zuidwest ook lezen. Maar nou ja, zeg maar... Zo maar kwalijk dat Grietmans rek in. ja, ja. En Zuidwest ook, maar toch wel tot de midden. Ja. Toch is de, het raakt naar Drachten daar. Ben er wat meer wisselingen dan de andere kant dus. Van Sander meter is heel knap. Heel mooi op het vierde plakje. Als debutant in deze nauwe wetters. Ik denk het mis dat Akram de enorme voorsprong die ze hier en ik weer wat kwijtrek is. Ja, ja. Hè, Grauw zit er weer dichterbij. Lijkt het ik meer gong te hebben. Ja, die heeft even een goede vlaag. Zullen ervoor net onder terug rennen dat ze er nou vooruit komen. Ja, wat ze met deze vlaag wat langs die onderwal kennen. Ja. Dit is dan wel handling. Hè? Als de vak nou krijgt de Steve. Als ze scoort krijgt de Steve of krijgt de los. Ja, dan maken ze gewoon minder snelheid. En als dat wel goed is, dan, ja, dan kan het. De hele mannen is als joggende om de tonnen heen gaan en alleen maar als ziende. Ja, de hest in dit rek net een heel soort wisseling. Nee. Eigenlijk ontnota helemaal niet. Zo zeg ik steeds met die score bezig. Weer een beetje vier, weer een beetje on. Die had ik voor de vak. Want de hoek weer onder de wien op het schip komt, ja, die verhoort het steeds. En ik in kracht verhoort het. Is Grauw Akram voorbij? Nee, nou ja, het is bakbotom. Dus als het aan de binnenkant zit, dan is het clear. Maar ze hadden nog wel... nou net zo dichtbij was als dit. Ze zullen hem voor het net eronder uit rennen, verwacht ik. Maar... Ja. De Akram moet nog de layout kiest nou bewust voor wat hegere koers. Ja, dat ze binnenste lezen. Ja, dan krijgen ze beide nog goed. Dan kies ik zien, hè. Grauw heeft scoort wat losser dan Akram. Dan krijgt het verschil wezen. Nou, het zwit in de beelnaad, zei Pieter Meter dan. Ik denk dat dat nou wel het. Ja, ja. Maar hij hoeft net om te zien. Nee, Je kan nog in niet ook dit- hem zien. in dit geval net, nee. Maar hij sjost het wel, hè. Grauw rint wel wat hutter. En het kapje komt steeds wat verder gevaarlijker te lezen. En Akram zit nog boven de tonnen, dus die mut direct ook nog een stukje afvallen. Nou zal Grauw daar geen risico's nemen. Dan lijkt het wel wat litser te worden, Ja. dat verschil. Maar Ja, Akram moet nog vallen. Dus het kapje moet nog naar beneden. En dan zegt je dat het verschil weer groter wordt. Akram nu even omheen maar voor die tonnen. Ja.
Dat is voor de vaargeul. Ja, dat ben een vaargeulton. Ja, en hoe is het in zo'n situatie? Dat je zou aan het strijden binnen, zou aan het vechten binnen, die in het zien horen. Hoe is dat dan aan boord? Is dat, Nee, iedereen is dat rustig? Ja, ja. Bij hem wel? Ja, hier wel. Ja. Hier wel. Iedereen is gewoon bezig met zijn ding. Scoort de man alleen maar net zeil. Wanneer maak ik hem weer wat ongelukken, wanneer maak ik hem weer wat vieren? De vallen geen krachttermen. Nee. Oké. Dat goed is net. Nee, daar train ik voor. Omdat gewoon die trajecten in die raken goed te doen. En Grauw en Akkerem zijn normaal in de street. En daar kan Lauwert ik zou van profiteren. Het zal net wel dat hij zijn voort voorbij schielt. Maar dat Grauw nog wat les krijgt. Ja, want die Ljouwert zal direct misschien wat wien uit hun zeil nemen. Dat ze een beetje gevaarlijker komen. Vakje valt alleen bij Grauw. En die nog les van Akkerem erin. Ja. Nou, dan Ljouwert de snelheid meeneemt en die prikt hem ertussen. Risico hoe ze net te nemen. Tenminste, zou ik net nemen. Maar je bent er wel bij, dus het rijden dat... Nou, dit is een mooie street. Ja, en dit zijn orenfacetten en orenkwaliteiten met een broeker dan in een cruiserak op Trahenna je met je trein zou uitlezen. Ja, je hebt gewoon oren dingen voor nodig. Nou, die eerste onval dus van Grauw op Akkerem, die het Akkerem nog afslaan kan. Ja. Vaar zal het direct echt een onval is, want je vaart in principe gewoon een koerswedstrijd van denken dat het snelste is om naar voren. Want je hoeft geen risico's te nemen. Mensen, noem maar zo aan. Loud het rijden, Akkerem het in. Ja, als ze voorbij keert, dan is ze voorbij. Maar zonder risico's kan dat prima. Ze blijven een mooie aan de benedenkant. Ze zullen er totaal geen risico's nemen om daartussen te drukken. Als het voor hun zou blijven, dan winnen zij deze wedstrijd. En dat... Maar ja, voorop zielt het wel lekkerder. Want Ja. dan kan je vrije slagen kiezen. Ja, Nou is dat het net heel... nee, en afstand wordt groter. Het is ook net zo dat er van achter nog meer dreiging komt. Hè, dat Jenne Wout van op 12 vindt. Dat ze dan al druk van krijgen. Want het veld gaat gewoon steeds verder uit elkaar. En die eerste treien, ja, dat het zo blijft. En dat is geen enkele reden dat het verhoren zal dat die eerste treien er net uit blijven zullen. En die volgorde kan wel oors worden. En dat is ook net zo slim voor Grauw. Enige die Ljouwt zal daar echt wel wat, ja, die wil nog wat, als hij nog wat wil, dan moet hij dat bij de eerste trein doen. Die had nog van achteren en rond en die ze met er wel voorblijven en ik wil trein escape maar dat is er wel. Als Ljouwt nog winnen wil, dan met ze echt wel in de aanval gaan. Ja, want hun grootste concurrent is nou Akkerem. Die zit er dichtst bij. Ja, Huzum gaat er nou pas omheen. Dat is toch een aardig verschil. Ja. Ja, die Huzum ziet een hele ontspannende wedstrijd zagen. Die Ja, had geen strijd van achteren nog net, van voren net. Nou, dat zijn wel weer mutaties. Dat hebben we net gezien. Want Jenne Wout en Bart zijn ben lang waar voorbij.
We waren even gefocust op die strijd Ja, tussen de voorin. eerste treien. Ja, ja. En ik Maar- vond een groot god, hè. Dus je bent voorbij, want ze rennen gewoon sneller dan lang waren. Zo dan wordt het voor Huzem ook wel wat minder ontspannen zullen, want die hebben nog een woord achter zich. Nou, en Huzem met een 6 en een woord met een 12. Nou, je zit geen 6 skipslenken tussen. Dus een woord leidt virtueel, denk ik, haast op het 4e plak. Zullen die wel een geweldige wedstrijd trouwens, hè, van ook 12. Ja. Plakje voor plakje naar Ja. voren. En dan te betekenen dat ze dat vorig jaar ook al deden. Ja, ja. Hè, van Als 14 je naar trainer er 12. ook echt bewust Ja. op. Straks als Grauw in de zeilen was een van de eerste omheen. Ja, dat is gewoon trainbaar. En ik zeker hier is ik hier bewust hinder te trainen. Nou ja, dat scheelt hij gewoon punten in zijn klassement. Ja, nou zo is toch zei ze, het scootje dat je wordt een tussenwedstrijd hebt, het draagste scootje, traint dat je net? Dat weet ik net. Ik weet net van alle wedstrijden trainen, maar ik weet wel dat Jenne Woord en ik snits is hier wel en JRVN die ben je echt wel bewust heen gegaan om hier wel te trainen. Ja, ja. En ik voor Grauw en Jenne Woord dat ze daar op die nauwe wedstrijden gewoon trainen. Ja. En snits heb je een trainingsweekend gehad en volgens mij JRVN ik dacht ik, nou Jenne Woord gaat hier wat makkelijker in, omdat ze hier zeker in het begin van het seizoen is hier ook. Dus dan Ja. Nou ja, Drachten is starten als 11e en leidt achterom, leidt nou 14e. Wil dat het eigen wetter is dat je van denken van ja, daar doe je het altijd goed op. Maar ontnoot daarnet, in elk geval mij had hem Hoekstrains die bemanning. Nou, Andor Faber die vregen hem wat er dit hier, het is zijn tweede jaar, oors is als Vlindier doet er debuteren. Ja, dat is wel een beetje oors. Het is alleen nog maar leuker en ik denk dat ik zou er ook hit. Maar je zit er krijg wat oors aan het helm houdt, je leert het skip beter kennen en je weet volle beter wat er op jou komt in een nieuwe rol. Dus dat is wel oors. Ja, ik wat minder senior misschien. Nou, ik ben het sowieso net zo zenuwachtig online, dus dat valt mooi. Maar je werkt je met volle meer ontspanning naar een data, naar een wedstrijd daar. Omdat je beter weet wat er regeld wordt, met welke verrassingen dat er wel je voorbij komen en welke had je voorwijzen kennen. En dat is wel heel leuk. Arne Sneun bij Grauw start je hem heel mooi, leidt je hem heel mooi. Ik denk nou, dit wordt het beste resultaat van Hattem Nota. Dat wie een 5e plak. Uiteindelijk krijg ik net. Hoe koe dat? Ja, die horen wie een vlugger. Ja, nee, de start wie, we kwamen er mooi fut. En de eerste klap die we fut maakten naar de wol die week super. En we hebben best lang twadderline hebben ze mij. En het mij natuurlijk net, maar ik telde hem al een heel iets beetje. Dus dan is het echt heel jammer dat ze fut zakst. Maar we weten wel waar het bij zit. En het zijn hele lietse foutjes. Of ja, qua resultaat hele grote fouten. Maar je weet in ieder geval waar het online, dus dat is het belangrijkste dan toch? Ja, daar hebben we een goed idee van en dan kun je best even balen van dat je het net vol horen kennen. Aan de andere kant, nou, dan mag je één duif van balen, dan moet je denken, nou, van tevoren gingen wij met de start op een pikbaar tekenen van de sector plak met drachtste scootje. Dus we kennen net ontevreden mee wezen. Maar we bezieken nog wel die vlag een keer die top te krijgen, dat moet een keer het hier. Nou, dat zal je het net wezen, door ik wel te voorspellen. nee, die komt Joet net in top. In ieder geval net vanwege dat ze op het podium staan. Nee, want we zeggen het draagste scootje hier achterom. Wil ze het Jereveen nou om de tonnen heen gaat, het werd toch wel een lies beetje inhellen. Ja, die heeft de jouwer pakt. En Jereveen gaat als half om de ton en we zeggen nog in een wisseling gele, hè? Ja, de hele mannen. Ja. Die had Zuidwest ook inhellen. Nou, de hele mannen die zielt dus nou op het 8e plak. Komt van Viertjen. Ja, dus ik op een finish kan die nog wel wat dwan. Zeker richting een Langwaar. Want dat is nou het skip wat voor hun leidt. En die met het 2. Dus Het verschil. de hele mannen kunnen samen eens even top zo'n zielen. Ja. Riochter Rietje. Ja, ja. Nou, hier is juist, hè. Janne wat zijn die dan, als ze dan Langwaar voorbij binnen, dat het ook voor een heel groot god is. En die zullen nog aansluiten bij Huzem. Dit raakt nog net, maar je nijwol. En dan kan daar ook nog wel eens wat street komen. Als je nog wel, hè, de eerste en de laatste, die liggen haast een kilometer uit elkaar. Ja.
We willen dat ze dat op start, best een 300 meter lezen ze dan uit elkaar. Ja, wat een verschil dan. Ja. Wat zijn hier zielt nou het beeld uit, leidt op een 6e plak. En daarachter zie je het griene scootje van Langwaar. En dan zie je in die dat verschil heel gauw heel groot wordt. Ja. Ja, en heel skof hebben ze erachter zitten. En erachter zitten heel dicht bij elkaar. En dan ben ze er voorbij. En dan zit Langwaar in één keer bij de achtervolgers daar weer. En dan ben ze daar weer voor. Ja, die rennen qua snelheid ben ik wel minder op dit moment. En die eerste traaien, die zullen we daar weer op waaien naar de tonnen gaan. Daarbij Ierzicht. Hakkerum krijgt even een vlaag. Stoert hem op. Ja, dat mooie is dan. De kans heel groot dat Grauw hem hier naar je krijgt. Sjoggen we krijgt net. Nee, ik ben bij Jennewaard. Jennewaard is dit, ja. En die gewoon zielend van tol van de 4 keer. En dan kennen we dat ze op nummer aan. Ik nog hier pakken kunnen. Ja, Snits is ik aardig uitzakken, want dat Ja. luidt nou hier naar je laatste. Ja, ja. Ik wel opmerkelijk. Dat een van de scootjes dat we van denken is een van de rapste scootjes van de vloot. Ja, ja. Zeker op de rommere wetters, maar een mooie tror in de wien, dan ben je zeker een van de favorieten. Nou komt er nog net uit. Ja, we mooi patiënt, lang waren die onder de geul zit, dus toch wat meer hoe die droegen gaat. En de hele mannen die krijgt wel in de geul zit. Dus gewoon wat minder verruwing van onderen. En dat kan krijgt die per meter wijze, die is nodig als om er bij de tonnen tussen te zitten. Dat zijn er best wel een heel soort variabelen waar je het rekening mee houden moet. Dus met de BMK's, met die voorgangers, met het zinkomende skippen, met het jipgong. En dat moet je alle keer in elkaar afwegen. Ja, en dan met de bemanning weer op handelen, met de stand van de zeil en de diepte van de zwerten, de vlakheid van de zeil. Zie dat jou het nou weer een oren koers zieket. Ja. Nou wordt lastig om daar nog voor Del te gaan. Ja, dat kan haast Dus niet. hij zal pas bij Nijwaard zijn ze eventueel oerstekken, maar dan zal Akkermek oerstekken verwacht ik. Dat ze daar voorlang waren, beide naar beneden gaan. Weer hebben wat zijn. We zullen even zien als ze dat ik dobben. Zo enerzijds biedt steeds dat jou die keuze al eerder maken, maar dan moest wel de keuze meidje kennen. Als het anders, als het is er zo komen, hoe bak wordt, dan moest wel die eigen koers houden. Ook is net zomaar uitwieken. Dan moest wel die skip met vrij varen. Pieter Schuttel is even op het horloge van hoe lang moeten we nog? Nou ja, dat is altijd de vraag. Nou, we zullen nog net oren. Nee. Jos krijgt zei ik nog dat Huzum een beetje in niemandsland zielt. Nou, die zit er nou... Maar nou die Woord en wat zijn Langwaard voorbij binnen, zit ze daar echt voorbij. Dus die zal alle waarde wel maar om die erachter te houden. En Jenne Woord zal zeker op nummer zal die Huzum pakken. En wat zijn op Fjouwer en Huzum op 6. Dus daar zit ze nog wel voor. Ik zal wel op nummer als in de wedstrijd. Ja, Wietse Banstra, voordekker. op het voordek van Huzum, hè? Ja, Lid van de Wietse Bandstra kennen we uit de IFK's. ja.
En er was zelfs sprake van dat hij skipper wilde zoeken op Huizen, maar dat mocht net. Ja, dat is vorig hier, hè? Ja, Toen, wie vorig hier sprake van. En dat mocht net omdat hij net uit een skipperslaag komt. Daar weet het zelf net helemaal mee eens. Maar nou ja, Nee. na alle reglementen goed bestuderen te hebben, het er hem de bedeling jong. Ja, je hebt vooral komt uit de skipperslaag, maar net uit de skipperslaag die het Vracht vervierde. Ja. Ja. Want zien voorouderen die vervierden die ook meest. Ja, Ja. Dus ja, zo correct is dat dan omskreun. ja, ja. Een echte groepjeswedstrijd zien zielen, hè? De eerste treien heeft en is dit treien en dan is er een groepje van fjouwer. Maar lang waar. Hele mannen, Zuidwesthoeken en Lemmer. En dan bij de eind met Jereveen, Jouwer, Snits en Drachten. Zeker Jereveen, Jouwer en Snits. Ja. Die verwacht je daar normaal gesproken net. Nou, en dat zijn we Sneu en ik al. Ja, ja. Langwaar gaat om de tonnen heen. Dan krijgen we weer de hele mannen. Lorenwiekmeter. Mooi hè. Huizum en Jennewaard. En wat zijn er wie met z'n trein in de groep en wat zijn kiest er echt voor om ergens tussen terug te gaan naar die onderkant van die wal. Die beziekt nog wat. Die wist ik het nog wat. Nou, we moeten zien wie wat zijn. Er zit wat energie in die groep. Er zit wat power in. Er zit echt wel wat. En datzelfde hield eens voor de hele mannen. De hele mannen zie het vorig jaar ik dreig. Die hier het dreigde wie een privé ik wat omstandigheden. Ja. En dat is dit hier volle rustiger. En nou, ze staan er volle beter voor zijn ze vreten jong Oké. bij de lotting. Ja. Hier moet ik ergens de twaswan van uw naaie waarman om boord zitten bij de Lemmer. Sibylle Waaier komt van de Lemmer en twaswan van hem binnen bemanningslid op het Lemster scootje. Oké. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik nog net weet welke gezichten dat erbij hebben. Dat moet nog even. Nou, daar hebben we nog 2 weken voor. Daar hebben we nog 2 weken voor. Helemaal positioneert hem daarboven lang waar. Je wil wat in de leiden in. En dan zullen Zuidwesthoeken die zullen voor de onderkant kiezen. En ik, Lemmer die zit erachter, die zullen waarschijnlijk naar de onderkant van de mar dan doeken. Ja, je Lemmer zocht helemaal, die gaat voet dadelijk naar beneden. Zelfs nog voor Snitsdel. Dan proberen ze gewoon eerder die wienwet te hebben dan deze beiden. Helemaal een matje vrijblijven van Langwaar. Maar hem net hinderen. Lijkt dat de hele mannen er hoe hen rent. Nou, en dan zullen ze nog een plakje opschouwen. Ja. Dan zullen zij zo'n plakjes winnen. Ja, En dan, hetzelfde als die aan woord, want die is van 12 naar 5. Ja. Zei je dan van 14 naar zo'n. We hebben Jenne Woord het met name in de start pakte. Niet de hele mannen die het met name in het de rak pakt had, denk ik.
Ja, doe hebben ze een heel soort pakt en dan elk rakje zo ongeveer in. Ja, ja. Daar hebben ze, de hele mannen. Duidelijk te zien dat ze lang waren over voorbij binnen. Ja, ja. Nou, Lemmer en Zuidwesthoek zullen we daar achter in beeld. Ja. Maar die, zoals het nou ligt, komen die daar nog net voorbij. Voorbij Langwaarden bedoel ik. Ja. Maar op noemers is die waarschijnlijk wel pakken. In ieder geval de Zuidwesthoeken. Die komt van 8, en Langwaard van 2 en Lemmer komt van 5. Ja, laten we eens weer even een riochtje op de voorrijn. Akkerum nog op voorsprong. Ja. Nou, als dan weer eens wat groter worden ten opzichte van de routelien. Net dat het voor al 6 skipslengten is die ertussen zitten, maar de vorige route kwamen ze hier echt boord om boord kwamen ze hier Ja, bij deze tonnen. En dan zullen ze toch nagenoeg dezelfde route. Maar er zit nog wel een 100 meter tussen. Hier de street in de middenlijn. Langwaar en de Lemmer. Langwaan en de Lemmer. Oh, daar moet de Zuidwesthoek ik ergens zitten. Ja, Lemmer had de Zuidwesthoek gepakt. Ah, ja. Die Lemmer is eerder naar beneden gegaan, die had de Zuidwesthoek inhellen. Dus juist toch dat de Zuidwesthoeker dan heel lang dat achtste plak vasthouden had. En Ja, die en had ook dan op de 3. stadig zak het. Ja, Ja. en ook voor de 3 ging van Jereveen. En eens weer dat sneu en ik zag. In Ja. het begin stabiel en doe toch naar verinfantiet, naar oorloeren, zakken ze wat ouder. Hier de strijd om het vierde plak in de wedstrijd tussen Jennewaard en Huzum. Huzum die de onderkant had, Jennewaard die wat heger leidt, ik weer in de geul leidt. Dus echt door het diepe stuk van de wierde hier. En hoe ik aan bij de tonnen voor Huzum uitkomt. Ja, want leid ik naar binnenst. Ja, ja. Nou. Daar zijn er wel wat varianten. Hè. De ene keer als de onderkant kiest, dan helst die in. En Jennewaard kiest nog wat heger. Of Huzum kiest voor de onderkant en die verliest daar een plakje terug. Ja, dat heeft wel te maken met die handling, met die rompsnelheid. Hoe snel gaat het schip terug het water? Het is net alleen maar de wien en de vlagen krijgen, maar daar goed op anticiperen. Hartvolle druk in die vak, hartvolle genoeg druk in die zeil. Dat is net alleen een scoortman, dan ben ik de trimmers op het middendek. Die het zeil weer wat vlakker maatje, of weer wat baller maatje. Zwitten goed op diepte, of misschien een beetje minder op diepte. Nou, zo zit er... En dat is al trainbaar. Ja, daar zou je trainen. Kijk hier, bieten Westwezenmast. Dan ben ik aan wel heel nieuwsgierig. Want Jennewaard Huzum echt voorbij is, dan komen ze echt van Tolve naar Fjouwer. naar Fjouwer. En die zullen nog wel een paar routes zielen willen. Die zullen graag dat gaat naar die eerste trein dicht zielen willen. Want meer hoeven ze net. Wat ze aansluiten bij Lauwert, dan doen ze mij voor de eerste plak. Maar dan moeten ze er nog wel een paar 100 meter heen zielen. Maar zo het met Grauta, dat is Ja, dat is nog een 4 heel plakjes. lang, 4 ja. plakjes zitten tussen, zo'n Tolve. Dan moeten ze echt nog wel eind dicht zielen. Ze zullen zich met name richten op Lauwert. Is de vraag of ze nou direct al de Griepmans raking gaan. Of dat ze nog een keer
richting Stobbehoek gaan. Ja, en hoe weten we dat? Dat mat onjong weer op het startskip. Ja. En meestal worden ze even omroepen. Ja. Mooi een bootje. Van Zo. we lezen de finish 3. Zo'n kwartier hoeft het nog net voor die eerste. Als je die laatste, ja, die ligt een kilometer achter. Dus dat wordt het nog wel even voor de Ja. streeft hij dus meestal rond een uur 4 uur finishen. Ja. Nou, het is ongeveer 20 minuten een route. Hier bij de Grausters. Tammo Oosterhof, dat verzeur al jarenlang bij de Mooi zien, hè? Grausters. De oude Vester die zich concentreert op het sturen. En Tammo die echt shot naar de wien. Waar komt de wien? Wanneer komt hij? Wat komt hij? Onder welke hoek? Pieter hit dan wel horen, hè? Dat is Steven Egger het van het omzien. Maar die scoort de man nek. Die zit er 12 uur echt naar die vleugel te zien in de stand van het zeil. Die komt echt met Steven Egger tussen. Ja. Janne Woord als de onvierder van de achtervolgende groep. Ja. En Heusem, wat zijn, had heel mooi staan. Ja, netjes. Hier de pijler die de voet op het zwart houdt. Pollen willen dat het skip wat omheen komt, dat het zwart ook wat omheen komt. Nou, dat wil je natuurlijk net, die wil je zo diep mogelijk hebben. Dus vandaar dat er even de voet erop houdt om te zwaaien dat het zwart net omheen komt. En dat zwart komt er net omheen omdat het er groen raakt. Omdat er gewoon wat minder druk op zit, wat het skip het zien leidt, dan begint het als het ware een beetje te drieën. En dan drukken ze hem naar beneden. Ja, we hadden noemen ze 1 mei 10. Die heb ik opschreven. En dat is, ik zeg het nog maar een keer, zat ze om de tonnen komen. Dat wil net zeggen dat de positie in de wedstrijd is, omdat we natuurlijk op die oren manier finishen. We finishen op noemer. Nou, eerste Akkeren, tweede Grauw, drie Ljouwert, 4 Jennewoud, 5 Huzem, 6 Wat zijn. Zo'n de hele mannen 8 Langwaar, 9 Lemmer en 10 Zuidwesthoeken. Die zijn alle keer om die tonnen heen. Dat zijn de eerste 10 en daarachter hebben we dan nog 4 scootjes. Jerveen Light 11e, de Jouwer 12e, Snits 13 en Drachten 14. Mooi beschermd, hè? Je bent lang warm boord, een boomje erin. Die jongen met de boom die shot meer om hem heen dan echt naar de vak. Die moet echt in die vak zijn om te zien als het bloed het achterligt dicht. Dat ben je wel, ja, dat ben ik wel, dit is ook wel een training. Nou, maar ze maar even vertellen straks. Ja, ik hoop dat dit even weer omshot. Ja. En ik wil net wat zeggen dat er nog het verschil maakt bij lang warm. Maar al deze lietse dingetjes, ja, die zwaren hier wel voor dat Grauw en Lauwert en Akkeren nog voorop zullen. Nou, Akkeren heb ik toch noemer misschien, maar dat Grauw en Jennewoord echt naar voren kennen. Dat doet die gewoon, dat is net alleen maar gelok. Dus dat Douwe dat man zaterdag zijn we de start, dat is net. Als Douwe vindt, dan is het heel vaak gelok. Ja, Dus dat zei er zelfs. Ja, of de mensen fouten, maar. Ja, ja. Nou, dat is een mooi Grauw, hè, voor hier qua resultaten.
nou ja, teleurstellend zijn ze. Ja, Vierde toch. plak, die we net went, pas net binnen het gemiddelde. Maar volgens mij heb ik nog nooit zoveel getraind als dit hier. Die ben echt heel gretig en dan sjost ik dat het qua zielen sjost het heel scherp is. Zaterdag bij de start knooi ik weer. Een van de eerste het zeil omheen. Die ben echt heel messcherp. Ja. Nou, is ik een mooi verhaal maar Douwe over zijn operatie. Hè? Ja. Dat het best een hele zwiere operatie was. Maar hij weer de riddel gauw weer toch weer aardig fit. En ja, het er toch verkeersen om dit hier weer gewoon rond Helmhout te zitten. En hij zei sneu en ik nog voor de eerste wedstrijd zei ik nog van, nee ja, zolang dat ik maar denk van het gaat nog goed, dan doe ik het, want ik vind spultjes zo leuk. Ja, en dat... Maar dat ik maar een lies beetje het idee heb van het gaat minder zoals dan jouwt er het Helmhout hoer ons zien zo'n Albert. Hè, die stiet klaar om hem op te volgen en die stiet ook als bekend als een hele toeke wedstrijdzieler. Die zielt ik wedstrijden en die wint ik vaak. Ja. Maar als het nou ligt, zaterdag in zijn en nu is het virtueel ook op 1. Dus daar zit nog geen slijtage op absoluut nog die geen visser. slijtage op, nee. Dus nog een groot gaat heen wat Jenne Wout nog overbruggen maakt om hier eventueel wat druk op te zetten. Zie je nog een keer een stoppelhoek daar? Ja, we krijgen nog een route. Krijg een route. Maar die eerste treien, dat ja, bloedt een beetje dezelfde afstand tussen. Lloyd was een beetje vast. Ja, Leeuw probeert het toch. Hij gaat voort naar die onderkant. Hè. Voor hen lees ik wat vlaagjes, die juist er in het water lezen. En het ken nou ik, hè, want Ja. wat er aankomt, dat is nog heel veel voor. Ja, zijn die vlaagjes. De eerste breekt naar de wal, de tweede komt daar achterom. Ja. Dus, Leeuw had er wat jong, waarschijnlijk Pieter Jan. Want die is daar voor mij om toch weer die keuze te maken naar die onderkant. Enerzijds om de God met Grauw tegen te varen, want Grauw Akram ligt het nog wel wat lidster te worden. Maar ik zeker Janne Wout, nee, die was er net dichterbij houden, want daar hebben ze gewoon op nummer een Jochem plakken. Heerenveen die weg kiest voor de route daar onder de Bjemkes terug. Fok die krijgt al naar binnen kwam. Een Grauw die nog een keer midden in beeld met gele kontje naar de onderkant van de margeert. Dus die gaat er tussen door. Akram die nog iets heter bloedt. We vragen het Akram dan aan nog voor... Voor Grauwluid. Ja. Ja, nou dat is er wel blauw, maar die voorlang Wardel gaat om naar beneden te zo, gaan. om ik naar beneden te gaan, ja. Goed, er zit helemaal naar Dirk nog tussen voordat het lang waar komt. Ja, Akram houdt de bovenkant wat. Zo mooi om te zien hoe ze hier voor een vlaag krijgen. Hè? Ja, ja. Dus het is haast doemsje als het zij in beeld heeft. Ja, en die vlagen die mag het goed opvangen, maar dan ontwikkelt snelheid en dan gaat het naar voren. En ik zou zeggen, Peter Toering, die moet je ook draaien, want je was net een meter te volle zielen. Aan de andere kant was ik geen risico nemen om je nou een in de tunnel te tikken, dus neem maar wat rond. Net de volle sturen, scoort vieren. En dan mijn gang weer voort. En dan draai ik en dat moet precies goed werden. De fok moet aansluiten bij het zeil moet aansluiten bij de fok. Dus die snelheid erin hoort en dat is voortkomen kist. Ja, en Siberen van ter Wisga heeft ik een adviseur. Dat is zijn broer, Ja, Wouter. Wouter. En nou, dat is een mooie 2-1 hit. Eigenlijk krijgt Sasto dat best Ja, ja. delen met die broer Douwe op het scootje van Jestermaat. Ja, dat is wel heel waardevol omdat mijn familie of mijn broer of zus het want te kennen. Die wat zijn. Laat zijn, Klaas van der Meulen. Vakbak houden om sneller te draaien, dat is minder roerhoest aan. En dan op tijd weer roeren om weer snelheid te ontwikkelen.
En boven in beeld zien we jou het helemaal bij de wal. Grauw daar krijgt wat boven en Akram daar weer wat voor. Weer wel bij jou, zoals ik kon het wetter, zit best wel een windje. Dus dit mooie wind hier. Ja, het skip hier net heel scheef, omdat het gewoon een best wel romme koers is. En de zeilen net helemaal aanlutsen. Dan is met name als je een vooruit. Je motor moet gewoon gas. Ja, voor de duidelijkheid heb je motor. Maar Nee, in dit geval de zeilen. Hè. De pk's zeilen. met opzet weer in snelheid. Precies. Ja, en voor elke die het wat mist heeft of wat letter inschakelen heeft. We zitten in de achterrij van deze wedstrijd. Maar we binnen nog volop ontzielen en we binnen starten met een sleepstart. Waarbij het Akram op zijn eerste plakje lag. En dus ik als eerste nou nog steeds Wol Light. Maar op een tweede plak hebben we ook Grauw. En tweede Light Ljouwert. Nou, Grauw is starten als Sander. Dus die is 5 plakjes opscoot. En Light virtueel nou Wol eerste. Ljouwert is starten als tweede en Light nog altijd tweede. Nou, dat zijn de eerste treien in de wedstrijd. Dan zien we op een vierde plak Jenne Wout. En die komt van Tolve. Dus nou ja, het verschil is wel groot, maar toch, het wordt haast nog wel spannend maar de finish. Van kan zij misschien nog voor jou het finishen? Ik denk het als net, maar je weet het net. En dan vijfde Leidhuizen, 6 wat zijn zoon, de hele mannen, komt van achteren, van viertje. Dus die heb ik zo'n goed zien hellen. Nou, dat is heel mooi. Die helpt misschien Asen bij de finish nog wel in. Dan heeft hij een prachtige wedstrijd zielt. Op een achtste plak luidt Langbaar. Njogen Lemmer, 10 Zuidwesthoeken, Alve Jerveen, Tolve de Jouwer, Tretje Snits en 14 Drachten. En dus verwachting is dat dit de laatste route is en dat we hier na deze route dus finishen. En dan finishen we in het Grietmansrek op noemer. En die noemers die gaan dan op een kap. Dan zal Akkerem en eind het Grietmansrek in matten en de hele mannen eigenlijk nauwelijks. Zo werkt dat hier op de Veenhoop en Mon en ik op Jennewoud, wat we dan een walstart hebben. Meestal doen we dat. Nee, net altijd. Soms finishen daar oer de kap en soms finishen ze op noemer. Dat is maar krek wat de wedstrijdleiding verkiest. Dit is de Zuidwesthoeken. Auke de Groot. Starten als achtste. En nou het 10e in de wedstrijd. Vlak achter de Zuidwesthoeken draait Jereveen om het tonnen. Starten als 10e. Leidt nou 11e. Nou, virtueel zal die Zuidwesthoek ze zo dicht mogelijk achter eindigen willen. Dan kunnen ze die nog pak op noemen. Maar die zullen ik net blij wezen om je met 10 punten, 11 punten wijd te komen. Het is ook al net een resultaat wat ze hoopt hier. En dat zal ik gelden voor Jouweren die de achterin zielt. Hier Akram, Grauw en Ljout. Die ja, een beetje aan een touwtje zielen de laatste routes. En daarvoor weer er nog wel eens Sjoen Akram en Grauw die boord aan boordlijn. Dat Grauw een echte aanval die op het eerste plak in de wedstrijd. Maar nu zielen ze al een aantal routes onder een touwtje achter elkaar aan. Ja, er zit nou de laatste paar routes net een heel soort wisseling meer in. Snits keert als tredje om tonnen. Ja. En ik dacht, nee, die komt net dichterbij. Nee, niks. Heel opmerkelijk. Weer heel benieuwd naar hun verhaal. Want als 11e starten, dan vrij snel heel mooi naar voren. En alleen bij de tonnen kwamen ze, ja, geen idee wat ze er doen. Want ze gingen echt wel op een sector zonder plakje lijn. En bij de tonnen bleek dat een 12e plakje te zijn. Dat is heel gek. Misschien een foutje maken en dan zagen ze dus Safvolle Ja, naar achteren. maar dat al hier in dat eerste raak.
richting de finish is staan voor zaak. Hè? Want het is vanuit deze tonnen, we drachten is, die tonnen hoezen aan net meer. Dan Nee. zet Griepmans raak in. Nou, dat is wat goed, dus vierde win. Akram mat het vierste in. En als dat vierde win is, dan kiezen de snelheid ontwikkelen. En dan is wel zaak, hoe dicht zit Grauw daarop kiezen. Akram uitdekken. Of net. Kiezen dat wel, dan wordt het een hele tour voor Akram om de eerste plak nog te pakken. Van de andere kant, Ljout zal Grauw weer uitdekken willen. En dan is het wel Grauw hoe het minst 4. Als zo die inhalen we het Ljout, dan kiezen op nummers is het daar nog wel voor blijven. Die ik haast wel onder een lintje te zetten. Ja, nou, van mij neemt de wien een beetje ta en de afstanden worden wat groter. Dus dan binnen invloeden van BMK's en van oorskippen. En dan komen er ook wat gaten tussen. En dan is die invloed gewoon wat minder groot van die wienverhoringen. Je wil Janne Woord zijn een huizen midden in beeld die het drok mij elkaar in de street binnen. Huizen die weg voor de onderkant kiest. Nou, wat zijn is dan net zo moeilijk. Die moet gewoon achter Janne Woord doen en dan zien hoe het bij de tonnen uitkomt. Toch wel benieuwd wat die finish er al in luidt. Ja, nou, het is krap om 4 roeren, dus dat Het zelt toch wel. is heel haast wel. Mijn startskip ik wel. Maar het Vervelend. ontmoet dan nog net. Oké. Hier ben we op het startskip en we zien dat die finishvlaggen daar nog gewoon hinget. Nog net in het wandlutsen is. Nee. Ken ik dan wel even. Hè? Ze ben je nog krijgt bij de ton om op Stobbelhoek, dus ze krijgt omheen. Maar ja, voor de drachten bij de finish is, dan is het echt wel 4 of jaar. Nou, en dan is het misschien wel goed om te vermelden dat we op de televisie blijven ont de laatste finishje is. Maar ik door net te beloven dat we dan een uitslag hebben. Omdat dat dus altijd wat ingewikkeld is. Om te zien van waar waren er als eerste, tweede, derde, vierde oorsketten. Ja, sommigen die zie je heel duidelijk, maar dat het schat op schat is. En ze lezen een 50 tot 100 meter routrecord, dan is dat lastig te zien. Ja. En dat wordt dan bepaald door de wedstrijdcommissie hier op een Veenhoop. En dat krijgen we dan later wel terug, maar dat kunnen we op dat moment dus nog net zeggen. Dus dat is even de winstwaarschijning, zeg maar, die ik jou. Ja. Ja, Akram in beeld, hè, toch even wat minder wino. Ja, dat liep het toen het wetter om het skip heen en naar wol, maar dan ben ik golven met name van het zinkomende skippen. Ja, en dat grauw en lauwert nog wel met wat wien daar verder wij komen, dan zal dat weer als een harmonica in elkaar komen. Prachtig in beeld gebracht trouwens. Ja, dat is fantastisch, hè? Ja. Dit is van uw cameraman op het wetter, die het mooi dicht bij die scootjes komen kan. En dat toch ik alles zo mooi in beeld brengen kan. Dit We zijn hebben, beelden van de drone. De BM'tjes die we daar boven in beeld zien, dat Ja. wie even die BM'tjes wat Akram les staan hier, dan zit grauw nog een beetje in. En dan lijkt het dat Ljout dichterbij komt is, maar die fok van Ljout die juist nog helemaal binnenkomen. Dus grauw is alweer uit die leiden bij Silt. En dan zwist het gat aan Silt waarschijnlijk ook wat groter worden.
Het lijkt het aan zijn wedstrijd. Hè. We hebben ook mee begonnen dat het een beetje saai is, omdat ze gewoon achter elkaar rondzielen. Dat komt met name omdat ze al dezelfde koers varen. Maar als je naar een aantal wisselingen zoals dat is waarschijnlijk meer dan in een wedstrijd op pak een beter hennen. Sterrenwisseling zoals na de eerste tonnen en daarna. Ja. Het is wel zo, tenminste, als ik maar mensen praat die net een heel soort doel hebben, oerzelen, dat ze zeggen, die zeggen altijd, alles ziel trommelkoor. En ik snap er niks van. Maar dat komt van dat cruiserek. Ja. Dan lijkt het als zielt alles trommelkoor. Dat hebben we het net. Het is voor het publiek goed te volgen. Prima te volgen. Maar dan moet het wel goed intensief volgen. Hè? Dan moet wel zien dat je een woord van een 12 komt en dat die plakje, in het begin dan een 4 of 5 plakken pakt, maar daarna plakje voor plakje echt gewoon de chinstanders opfret. En us erbij horen, hè? Dan krijg je die informatie. Ja, dan zeker. Akkeren is hier, wat zult wezen? Ja, 4 of 5 scheeplenken, dan zit er tussen, denk ik, 3 of 4. Ja. Maar er moet wat meer tussen zitten ten opzichte van Grauw. Iets meer tussen zitten, ja. Ik ben wel benieuwd dat die tonnen er nog in loopt of net. Ja, dit is Hij loopt er nog in. Zullen we nog een keer gaan? Lijkt het wel op. Ja, het is 4 uur, 1 minuut voor 4. Dat is dan wel heel, dat is ook heel bijzonder vinden. Ja. Aan de andere kant, die horen best wel leeg gewoon nou. Dus die misschien ben ze oorroppen, hè? Dat is ook kennen. Ja. Ja, dat zien wij zelfs net en dat jaren ik net. Maar, wat is dit? Startskip, zeg maar, dat er de finishvlag hing het. Hij hing het net in het wand. Daar is er. Ja. Oké. Nou. Oh, dat startskip leidt eigenlijk nog, of net? Achter Akram. Ja, dat leidt er nog achter. Dat leidt nog net in Griepmansraak. Dus, de 7 wolden, hè, altijd goed te herkennen. Green met geel. Dus dan zijn ze nog wel, dat is een route. Ja. Nou. De commissie hier heeft er nog toe. Ja. Als je wel drachten leidt op de laatste plak, dus die wordt misschien nog wat naar voren. Ik weet het ook niet. Maar dat ik, daar ben ik geen tegen en dat hij naar voren gaat. Van me het gaat met een nummer tredjes net alleen maar wat grutter. Alleen maar grutter, ja. Nou, ik get Jenne Wout op het 4e plak. Ja, nou hier hang het er wel. Daar hing het een finishvlag in. Gaan ze dan nou het Grietmansrek in? Ja, dat mag wel. Ja, dat zal dan. Ja, dat zie ik wel. Ja. Het Akkerme scootje die draait nou aan zijn dat Grietmansrek in. Ja, voor de wedstrijd is het prima. Hè. We hebben net nog een route te het zou ik wel heel gek wezen om dan nog een route te doen. Ja. Zo dicht mogelijk bij de kandel. En dan via de wien een Griepmansraak in. Ik ben dat ze daar de loer nog zetten. Nou, en dan moet ze dus een heel lang dat Grietmansrek in. Ja. Ja, het zult tussen de eerste treien gaan en dan zult met name Grauw had nou de beste papieren voor de overwinning. Zal de spanning dan zitten tussen Ljout en Akram. Dat lijkt het nou wel, want Akram met een 14 en Ljout met een 12. Ja, ik denk wel dat Akram dat... Ja, maar het is verder in. Dus dat Grauw een positioneren kan boven. Ja, dan nemen ze Akram de wien uit de samen. Ja. Maar de vraag is dat het echt, hoe vier is het voor de win?
Ze loerten er nog net in bij Akram. Ik zei bij Grauw ook klaar lezen. Onder scoort te zien is het helemaal. Het is via de wind. En om die vlaggen daar op een kant te zien. Lijkt het best wel wat Hier de Grauwsters. skraler te je wil de spanning richting oneindig over die kant uit. Kies je bewust de onderkant. Het is helemaal zo dicht mogelijk bij de kant. Dat is zo weinig mogelijk last is van de BM'kes die hier gewoon stjortbotswal stenen. Dicht mogelijk bij het volkdeel, bij het feestterreindeel. Nou, nog juist de hele auto die echt maar gang daar rondskomen komt. En kan die nou de wien uit de zeil nemen bij Grauw. Dat is het probeer je. Als dat gebeurt, dan wordt die afstand tussen Grauw en Akram weer groter. Ja. Grauw En dan staat er op de wal een mansje of een vrouwtje. ja, hier met Wier ook. Zien waar komt de Ja, wien daar komt de wien bij. Ja. En er staat dus hier op de wal mooi Ja, bij de bordjes. een bootje. En zodra het dan... ja, welk punt moet er wezen? Voor mij de meest. De meest. Als de Volgens mij wel. meest ter hichte van dat bootje is... Dan gaat er een vlag omheen of een Ja. bootje omheen of wat ik maar. En dat betekent dat het finishje best. Ja. Nou, dit is zenuwslopend. Ja, een reddingsboei van Akram die leidt bij Ljout. Ljout met Grauw uitdekken om het gat tussen Grauw en Akram. Zij scheepslengte te maken. Ja, Is nou, het goed? dat Ja. spant erom nou. Hier is die bordje, dus die bordje 8. Dus daar met Grauw heen. En die ben er haast. Ja, Ja, Grauw heen. Grauw is de eerste. Dat weer het schot voor Grauw. Grauw is op haar plak. Ik heb weer een schot. Die zult dan voor Akram wezen. Dat zal Akram wezen. Er is van de morgen zijn van als je hem er een keer in binnen in Gritmans rek blauw erin. Om chaos te voorkomen. Dit zijn de Grauwsters. Die ben dus al finishen. Ja, Akram met de fok naar beneden, dus die zal er ook wezen. Ja, dan is Akram tweede. Dan zal Dan Ljout krijgen we ook. dadelijk het schot voor Ljout. En daar gaat de nummer 4, Jenne Wout, die gaat er al in. Die hoeft maar naar treien. Plak nummer 3. Dus nu gaat het tussen Ljout en Jenne Wout. Ja, ik verwacht dat Ljout er wel haast wezen, maar Ik denk dat Ljout er nog is. Want ik ken haast een roos, want Akram moet er zo vier ook net. ik jij een schot. Jij een stoot in? Dat weer dat Ljout. Dat zou dat Ljout wezen. Ja. Daar is wel een schot, dan is dat Jenne Wout. Ja. En nu komt Huzem erom en Huzem die moet naar Njochen. Ja. Wat zijn nou al? Ja. De eerste fjouwen die hebben, nou de rest. Ja, dat zal Huzem en wat zijn worden, verwacht ik. Ja, want wat zijn met... Ja, Maar de Alve? dreiging die er nog komen kan is van een hele mannen. Die Ja. moet achter wat zijn komen, die hoed maar krijgt het hoekje om. En wat zijn met naar Alve, dus die Ja, met die tent die- voorbij. Ja. Dat is een mooi richtpunt. Ja, daar ergens met de steen. Ja. De hele mannen die zitten nog hier achter en die met het Gritmans raakt nog in.
Er is nog wat onduidelijkheid over de nummers 1 en 2. Oh, Want uw collega's op het wetter van de radio, die hebben jet dat Akrum als eerste oorsketten is. oké. En net Grauw. Dus dan zullen wij dat mis hebben. Dat kennen master missen. Het kende master missen. Maar Dat wij... Ja, ik, dat heb je dus hier, hè? ja, Maar goed, collega Arjen de Boer die gaat naar Akrum ta, omdat we dat dus terugkregen hebben. Tenminste, zij hebben dat terugkregen van de SKS. Dat Akrum als eerste eindiger is. En Arjen is nu bij Pieter Meter. Ja, ken je? Pieter Meter, ja, dan ben je 2 uur ontziel. En dan wordt het een fotofinish. Billen knijpen. Oh, we zeiden, oh die Grauw die moet nog voor mij naar 7 en wij moesten naar 1. Ik zei, oh de afstand is te klein. Maar ze vielen wat stil daar. Ik zei, dit gaat goed. En we hebben het bordje omhoog juicht. Ik zei, doe dat bordje weg. En toen ging het bordje weg. En ik, ja, geweldig. Heerlijk, hè? Ah, heerlijk, ja. Wat is dit voor race? Want je wist natuurlijk, je moet hier een geustig noemen. Hè? Maar ja, daar zit je alleen nog maar naar achter te zien. En Doorworst eigenlijk volle liever omvallen. Ja, het is een verdedigingsrace. En dan kan je alleen maar kopiëren wat de man voor je doet. En in de gaten houden. Dus we hebben Steven Nekken gekregen. En ik zie liever naar voren. Maar ja, meer keus hadden we niet. En Grauw maakte een geweldig slagje de eerste loop. Hè. Die kwam van 7 meteen naar, voor mij naar 3 of naar 2. Ah, dik balen, hè. Want zie je, Andries viel er tussenuit. En Leeuwen, we lagen mooi een rijtje. Ik denk niks aan de hand. Maar ja, als nummertje 7 naar voren komt, ja, dat wordt spannend. Ja, zeker. Nou ja, goed. De eerste 2 wedstrijden zitten er nou op. Je zit er lekker bij, hè? Alsjeblieft. Ja, dan hebben we 1 puntje en 4 puntjes. Ja. En Grauw had 2 puntjes en 1 puntje. Dus ik sta vlak achter Grauw. Ja. Hartstikke mooi, toch? Ja. Straks morgen even de billen warm maken. Nee, praten jongens. Ja, het is voor het publiek misschien niet een mooie zalerij. Wat voor duivel? Ach joh, het is billen knijpen. Nee, we kennen niks anders. Je bent 2 uur lang overleverd en het is een beetje heen en weer zeilen. Maar ben je continu aan het trimmen en bezig. Vliegen, nokje erbij, nokje eraf. Beetje opsturen, beetje verreed, switje erbij. Het is continu mennen met spul. Nou ja, en de ene keer komen ze wat dichterbij. En dan is het wat kwaaier. En de andere keer loop je wat uit en weer wat rustiger. Ja, het is voor ons zenuwslopend, maar het resultaat, daar gaat het om. Precies, 0,9 en een Steven Nekken. Blokweesje. Alsjeblieft, en een Ceres de Rood. Ja, dat weer Pieter Meter. Altijd goed voor leuke uitspraken. Ja. Akrum dus toch eerst. Ja. Ja, dan hierin wij dat correct verkeerd zien. Ik denk dat de Grauwsters, zelfs ik dachten dat ze eerst winnen om hun gejuich te zien. Maar ze zullen ik maar dat tweede plakje heel blied wezen. Dus 1 Akrum, 2 Grauw, 3 Ljouwert. En dan is als vierde finisher Jennewoud. 5e Neverzus. En dit is alle Neverzus. Huzum, 6 Woudsijn, Zoon de hele mannen, 8 Langwar. 9 de Lemmer, 10 Zuidwesthoeken, 11 Jereveen, 12 de Jouwer. En dan krijgen we nog 2 die moet nog binnenkomen. En dat binnen Snits en Drachten. En die zullen waarschijnlijk ik wel in die volgorde er binnenkomen. Want zo zullen ze nou ik het Grietmans rek in. Maar goed, ja, wij hebben hier een uitslag en het is dan aanstaan even checken bij de SKS. Als die uitslag staat, wij die hier nou op papier hebben, als dat wel helemaal doogt. Ja, hele mannen zo misschien nog 6 wezen kennen, hè? Ja, daar is nog wat een verschil. Ja. Ja. Maar ja, dat met Grauw en Akrum hier weet ik net helemaal goed. Nee, dus we horen dat net meer te zeggen. Maar de commissie die heeft dat zelfs op papier staan. Die timen ik mooi, dus dat komt helemaal goed. En wij melden zelfs nog wel wat de officiële uitslag worden is. Maar we hebben dit in elk geval mooi padleerd opschreeuwen. Wil dat Drachten nou als laatste het Grietmansrek in Jet. Nou, Drachten is starten als 11e, dus die moet nou plakje nummer 4. Ja, dat weer tot Drachten. Ze krijgt wat Ja, Drachten weer in beeld. En Snits zit er al in. Drachten, wat er nog in. Snits met een 6. Ja. Maar die afstand ligt het dan groot genoeg. Dat lijkt het mij ook wel haast. En dat ben dan de noemen Stretje en Viertje. En dan hebben we de tweede wedstrijd er alweer haast op zitten. Ja, ja. Een wedstrijd dat we van Cezen van het lijkt het wat saai.
Maar dat de skippers en bemanningsleden zelfs van zezen dat het verschrikkelijk spannend is. Ja, nou, dat zei Pieter krijgt ook. Hè. Dat is wel voor het publiek lijkt het wat saai, maar onboord het is hier een ontspanning en concentratie. De zaken om die concentratie vast te houden, denk ik dat het wel best te verbest. Ja. En intussen is Arjen bij de nummer 2 van Joet. En dat is Douwe Visser van Grauw. Douwe Visser. Ja, wat wie het toen op het einde toch nog heel erg spannend hè, in Grietmansrijk. Wist je hem gelijk van, oh jee, we zijn toch tweede of ben we eerste? Wist je het gelijk? Nee. Het was ontiegelijk spannend. Wij dachten eerst dat we dat orenbordje hebben moesten. Dus wij dachten dat we de winnen, dan hier wij eerst geweest. Maar die ging net omheen. Toen snapten we het even net. Welk bordje wie dat? Nou, dat weer zo'n en 8. En we wien zo'n en we moesten op 8 finishen. Dus, maar ik denk dat die ene skipslengte dat het verschil weer. Toen jij ik volgens mij Akkerem. En toen dus. Dus nee, maar ja. Het liep eventjes dat je hem een beetje stil kwam te lezen hier in Grietmansrijk. Ja, dat wie ik zou. We zien de hele middag eigenlijk wel binnen schootsafstand van Akkerem. We zijn er 1 keer haast onder de trouw geweest. Ja, en op het laatste hier we even, zie je het net bij wij bloemen lezen. Lauwert van 40 meter achter, dus die zielde zelfs naar u staan. Dus daar hebben we nog een beetje last van. En Akkerem die kreeg hem mooi. Maar mooi voor het publiek en wij zijn heel blij met het tweede plekje. Ja, dat wil ik zeggen, want je hem hier in de stad noemt zo'n. En een geweldige start. Maar ik neem aan Douwe, dat weer een beetje gelok. Dat weer echt gelokt. Nee, natuurlijk is dat geen gelok. Nou, wij kregen de vlaagjes precies goed. En die hoorden een peer ging naar beneden. Daar kwamen de vlaagjes even net. En, maar daar moest ik gelok bij hebben. Maar dat is het gelok ik ook. Ja. Zij is Jan. Nou ja, op Grauw winnen. Nou een prachtig tweede plak. Kist nou on Jan, want ja, vorig jaar kreeg naast het podium. Hè, daar zit natuurlijk basters vol met revanchegevoelens. Wat is er nou oors als vorig jaar? Nou ja, we hebben naar terug. En ik heb naar de leiding. Op een bepaalde plak. Ja, want nou ja, dat kan wel zeggen toch. Maar we er eerlijk over zijn. Er is een hartoperatie achter de reg. Nou, de kranten staan dat ik een beetje dient van dan heb ik het signed en dan is het geweest en dan ben ik er klaar mee. Maar ja, nee, maar dat is zo. Ja. Ja, dus dat is nou zo scherp als een herdershoen. Nog scherper. Log wees. Dank u wel. Ja. Ja, Douwe Visser, het is zelfs weer fantastisch, die en Joet. En hij toch dus dat ze naar Saal moesten, maar ze moesten naar 8. En dat weer kreeg het verschil. Ja, nou ja, goed. Maar nog even nog die start, want dat weer ging gelok. Want die ging het zeil als eerst omheen, samen met Jenne Woord. En daar heb mij kist de mogelijkheden om van Saal naar 12 te gaan. En dat heeft gewoon heel goed in. Ja, maar ik heb Douwe vaak interviewd en hij zei het heel vaak gelok. Maar nee, dat is net gelok. En wat wel heel mooi is bij Douwe, hij houdt altijd credits aan het team. Ja. En dat vind ik wel heel mooi, want het is echt een teamsport. Nou goed, we hebben deze wedstrijd gehad bij de Veenhoop. En we kennen een voorlopige uitslag terug, Jan. Dat is de uitslag, staat wij denken dat die is. Zat die ik op track and trace, die trouwens. Maar het is net de officiële uitslag. Eerste Akkerem, 2 Grauw, 3 Ljouwert, 4 Jennewoud, 5 Huzum, 6 heel mooi Wadsijn en zo'n ek een prachtig plak voor de hele mannen. En dan gaan we naar het Rjochterrietje en dan komen we bij nummer 8 Langwaar, 9 De Lemmer, 10 Zuidwesthoeken, 11 de kampioen van vorig jaar, het Jerveen, 12 de Jouwer, 13 Snits en 14e en laatste op het eigen wetter Drachten. Dat is de voorlopige uitslag. Straks op uw app en web publiceren we wel de officiële uitslag, zodat we die dan terugkregen hebben van de SKS en van de wedstrijdcommissie van de Veenhoop. Dan nemen we hier op televisie afskiën. Houd dus app en website in de gaten. Want daar komt dus op te staan hoe het officieel alle jaar eindigen is. En daar komt dan ook een klassement op te staan. Verzels iedereen op YouTube en Spotify. Ik werd een podcast. Oh, wat een klapper. Nou, Joet zit Gele Tadema erbij, met Arjen en mij. En morgen dan zitten Ilke Dijkstra en ik hier om verslag te doen van de tweede wedstrijd.
En dan is dit hele circus van scootjes en volkskippen en Omroep Friesland bij Jennewald. Dus heel graag ontmoeten 2 uur de wedstrijd bij Jennewald.